Dat is net genoeg informatie van u. Ja, meesten goeien alweer. Welkom bij Iepen Up Live. Ja, meesten. De meesten die het thuis gaan natuurlijk ook van het welkom. Dit is de laatste Iepen Up Live van dit seizoen, zeg maar. Nee, de simmer binnen natuurlijk weer. We zijn hartstikke blij dat we een hele bijzondere gast in ons midden hebben. Iedereen zal het wel weten. Maar laten we eens even zien naar een filmpje hoe dat ging op de allereerste dag van onze hoofdgast. Vert Krone is van de middag geïnstalleerd als de nieuwe burgemeester van Ljout. Krone waard bij de gemeentegrens bij Marsum opvang en daarna gaat het op naar de stad voor de officiële feestelijkheden en de installatie. De laatste stukjes worden erin meegenomen bij de politie. En dan is het wachtje op de nieuwe burgemeester. Dag Jan. Wij zijn hartelijk welkom. Ontzettend leuk om u hier welkom te heten. Ja, nou we hebben allemaal je hele gezin meegenomen. Prima. En de nieuwe burgemeester geeft mijn muziek voorop, toch de stad. En bij het stadhuis dadelijk zijn aardige verrassing. Lang volhouden. Mooi, jullie zijn mijn eerste bruidspaar. Zullen we dat afspreken? Geweldig, dankjewel. Ja, dat is helemaal te gek natuurlijk op zijn dag. Dat maakt het helemaal goed. Ja. Weet je hem dat zo plant? Nou, eigenlijk Nou, we net. hebben er wel een beetje op hoopt. Ja, we hebben er wel een beetje op hoopt. Dus het komt helemaal goed uit. En dat ik mijn plichten als burgemeester naar eer en geweten zal vervullen. Dat verklaar en beloof ik. Dan wens ik u geluk met uw beëdiging. Dankjewel. Ja. Heer Dalens heeft mij net geleerd hoe dat moet. Dames en heren, de burgemeester. En na de bediging is dan het wachtje op de eerste woorden in het Fries. En nou wordt het even moeilijk. Bottenbrei en green cheese. Waar dat niet zien kan, is geen oprechte Fries. En burgemeester Vert Krone zit in de Grutte Tjerk en we gaan nou verbinding met hem. Goeie meneer Krone. Hallo? Wat vond je van de ontvangst? Nou, dat was een geweldige dag. We zijn nog niet klaar, maar het was nu al helemaal geweldig. Zoveel mensen. En ik merkte ook, wat ik al de laatste week ook in de stad merkte, dat het wel wat gaat worden tussen mij en Leeuwarden. Nou, we beginnen het eens even hoe of het echt dus wat worden is tussen Vert Krone en de Louters. Jongens en famkes, dames en heren, onze speciale gast van de jong Vert Krone. Vert, welkom. Hoi. Nou, ga lekker zitten. Ja. Dat is wel even Lien, hè? Ze krijgt het filmpje. Ja, dat leek wel mijn broer. Zelfs de stem die nog een beetje heger zelfs. Dat zal al van de... Dat is altijd een beetje de spanning, hè? Dan heb je een hogere stem. Dan ga je een beetje... Ja. Want ik was inderdaad overweldigd, want dat zag je niet. Maar die grote kerk was de ontvangst, de installatie. Ik heb wel eens andere burgemeesters geïnstalleerd zien worden in allerlei steden. Maar dan is het gewoon in de gemeenteraad en dan zitten er wat familie en vrienden op de tribune. Dat is zo saai, maar dit was een evenement op zich met 600 mensen of 800, weet ik veel. En muziek en de gemeenteraad op de eerste rij, want het is een officiële vergadering. Maar dat was gewoon een compleet overweldigend evenement. Ja. Over Jelien alweer. Ja, november 2007, Ja. dus 11,5 jaar. Nou, om dan maar even voort die vraag. Wat is het wutten tussen Jo en de Lauwerters? Nou ja, dat is een voorspellende uitspraak geweest, want ik had toen al een goed gevoel, vanaf dag 1. Eigenlijk al eerder, want als je solliciteert, dat doe je natuurlijk veel eerder, 14 juli. En dan ga je dezelfde avond, gaan jouw vrouw en de kinderen kijken naar wat voor school gaan we, wat voor huis heb je daar. En nou ja, dat voelde wel goed. We kwamen uit Haarlem, ik kom oorspronkelijk uit Dordrecht en Amsterdam, dus ik vond dit eigenlijk toen al een beetje wel leuk. Gewoon klein Amsterdam, klein Dordrecht, groot Dordrecht. Dus ik dacht, dat zal wel goed gaan. Ik wist niet... Oh, Ja, nee, ik wilde iets negatiefs gaan zeggen. Nee, ik wist niet zo goed dat, zeiden achteraf mensen pas tegen mij, dat Leeuwarden zo'n moeilijke stad was. Dat heb ik nooit gemerkt. Wat zijn hun dat moeilijk weer en waarom had jou er niks van merken? Nou ja,
Er was hier natuurlijk al met burgemeesters wel eens wat geweest die wat eerder weggingen enzovoorts. Maar dat wist ik ook maar nauwelijks. Maar bovendien dacht ik, dat hoef ik toch niet dan ook te doen. Dus moeilijk bestuur vind ik ook niet zo erg. Ik heb genoeg meegemaakt, dus ik dacht, ik zie het wel. En misschien is dat wel goed, want als je te veel van tevoren weet, dan ga je misschien wel verkeerde dingen doen. Ja, even natuurlijk iets van mensen die hier zitten of die thuis zitten. Burgemeester van Lauwert is in Friesland iets meer als alleen nog de burgemeester van Lauwert, hè? Ja, je bent natuurlijk sowieso de hoofdstad. Dat woord heb ik trouwens afgeschaft na een korte tijd. Maar als hoofdstad heb je natuurlijk een extra rol in het bij elkaar houden van alles en iedereen. Maar ook om samen met de commissaris meestal het lobbywerk te doen in Den Haag. En natuurlijk met de wethouders en de gedeputeerden. Maar dat is... ook dat wist ik niet zo goed van tevoren, dat er allemaal aan vast zat. Ja. En je bent natuurlijk voorzitter van de veiligheidsregio in Friesland. Ja, dat was in het begin natuurlijk niet, want de veiligheidsregio bestaat pas 6 jaar. Maar dan heette het nog het regionaal college voor de politie. Ja. En dan zat je dus met toen nog 31 burgemeesters. Ja. En Jim van der Moorn, heb je nog een drugslab sluiten of oprolt? Ja, gisteravond eigenlijk. En het was niet dit keer gewone wiet, hè, maar het was nu echt een ecstasy-laboratorium. En dat vind ik wel een gaatje erger. Want dat is toch echt wel professioneel werk, ook gevaarlijk met chemische stoffen enzovoorts. Dus dat kennen we uit het zuiden en dat willen we hier vanaf het begin af aan tegenhouden. Ja, dus het is de allereerste ecstasy lab in Friesland wat voen is. Ja, in ieder geval in Leeuwarden ook. En ik ben heel blij en trots dat de politie dat heeft ontdekt en meteen heeft kunnen oprollen. Ja. Behalve dat je best wel voortvarend binnen in het sluiten van huizenwet in drugshandelen wordt en dit soort dingen. Doen we toch in dit blokje, we hebben verschillende blokjes, dus er komen al verschillende onderwerpen ombaar. Als meest trouwens een vraag of wat ze willen naar kinderen, want daar is us Marianne, die steekt nou de hoorn op. Die had echt een mic, als het goed is. Dus dan kind dat, dus door dat gewoon even. Je zei al even al dat lobbywerk in Den Haag. Hè? Nou is het dit, voor de stroppenpot is een hele bak yield binnenhellen. 21 miljoen euro, dat voor de gemeente Lauwert is. Daar heb je van alles mee te krijgen hoor. Wil je eerst eens uitlezen, wat is de stroppenpot? En hoe ga je het van waar moeten wij hinnen in Den Haag als we ook 21 miljoen willen? Kijk, nou, dat laatste geheim zal ik niet verklappen, maar ik zal wel vertellen hoe het gegaan is. We hebben natuurlijk als gemeentes in de laatste jaren het hele sociaal domein gekregen, zal ik maar zeggen. Dat werd voor een deel door het Rijk uitgevoerd, door de provincie, de jeugdzorg. Maar er is gezegd, het is nog beter om dicht bij de mensen dat te doen. Jeugdzorg, ouderenzorg, noem het maar op. Participatie van mensen. Want de gemeente kan het in één hand nemen, schuldhulpverlening. En dan kunnen we ook in een gezin in één keer goed helpen. Maar dat hebben we wel gekregen van het vorige kabinet en dit kabinet, maar met een bezuiniging van 30%. Want ze zeiden, als jullie het goed doen, dan kan het ook efficiënter. Dat is waar, maar meestal moet je, als je iets nieuws doet, eerst reorganiseren, kost geld, en ga je daarna pas inverdieneffect hebben. We hadden toen de crisis in Europa, dus er moest bezuinigd worden. Dus daarom hebben we toch maar ja gezegd. Inmiddels blijkt dat we 20% goedkoper zijn dan het Rijk het deed, maar er is ook nog 10% tekort komen. En ik zat in het VNG-bestuur en ik was voorzitter van de G40, G32. VNG is Vereniging Nederlandse Gemeenten. Vereniging Nederlandse Gemeenten. Maar ik was daar binnen dan weer voorzitter van de grote gemeentes. Dus ik zat, puntje van mijn stoel in Den Haag, zou ik maar zeggen, om te zeggen, dit kan niet, we moeten compensatie hebben. En toen is het kabinet wilde dat niet, maar toen is het wel gelukt dat we een stroppenpot hebben gekregen, 200 miljoen, om in ieder geval de gemeente met de grootste problemen te helpen. Ja, en, dus En dat waren wij onder andere. En 10% gaat naar Lauwert. Dan zou je denken in, oh wauw, 10% van die stroppenpot met naar Lauwert is al heel slecht. Maar dat is ook omdat Lauwert en eigenlijk dus ook de gemeente eigenlijk voor heel Friesland een stuk zwaarder doet. Wij doen het veel Friesland. Bovendien waren wij in Nederland koplopers. Wij waren een van de eerste al in 2008 begonnen met wijkteams. Ik weet nog heel goed, bijvoorbeeld ook in Heegterp Schieringen. Daar hadden we wijkteams met de leus. Iedereen een eigen plan en achter de voordeur. Want daarvoor was het zo, als je zorg nodig had, ging je zelf maar vragen. Moest je je eigen zorgvraag formuleren. Wij hebben gezegd, dat doen juist mensen die hulp nodig hebben vaak niet. Die weten niet waar ze het moeten halen of hoe ze hulp kunnen krijgen. Dus wij hebben toen gezegd, we komen lekker bij u op de koffie. En dan ging je in een paar gesprekken erachter komen. Tegenwoordig heeft iedereen dat, keukentafelgesprekken. We waren de eerste in Nederland. Maar daar waren ook de eerste die de problemen zagen. En dus een te groot tekort hadden. En dat is gelukkig erkend in Den Haag. Dus ik ben er inderdaad wel heel trots op dat dat gelukt is. Want anders hadden we nu gigantische bezuinigingen moeten hebben in de afgelopen 1-2 jaar. Maar hier iedereen het waankind, want er ben ik gemeentes, die gaan net zo volle yield doen. Dus ik ben toch wel even benieuwd, wat is jouw rol doorheen en hoe weet je op welke door je onkoppel Nou, om te beginnen heb ik gewoon simpel kunnen vertellen met de wethouders en de ambtenaren. Dit hebben we goed gedaan. Hier hadden we het iets beter kunnen doen. Maar wat we toch goed hebben gedaan, geldtekort. Dan kun je overtuigend zeggen, ja, dan heb je te weinig gekregen. En er is keurig een model voor gemaakt, waardoor iedereen die in dezelfde situatie krijgt, had het ook gekregen. En sommige gemeentes, groot of klein, hebben maar 2 miljoen gehad, of 4 of 8.
Maar ja, we hadden de grootste problemen. Overigens, ik zou er niet jaloers op zijn, want je krijgt niet al het tekort. Hè? Dus je krijgt een deel van het tekort, de rest hou je nog. Ja. Dus we hebben nog steeds een hele grote opgave als gemeente om het toch nog efficiënter en goedkoper te doen. Ja. Nou zei je wel van uit iedereen dat ze inleveren, hier ze het al je kriegen. Maar waarom ben jou dan zelf naar Den Haag gegaan dan? Hier, ik een oorendwaankind of hier een ambtenaar kind. Waarom is het toch wichtig dat je ook in? Nou ja, kijk, natuurlijk hebben we ook ambtelijke contacten enzovoorts. Maar het is eigenlijk toch van belang dat ministers, Kamerleden weten wat gebeurt er precies. Want zij krijgen het anders ook maar van de ambtenaren te horen. En als ik één ding heb geleerd, ambtenaren zijn er vooral om de minister uit de wind te houden. Dus ambtenaren zijn er deels om het probleem te begrijpen, maar ook te zeggen, minister, u hoeft er niks aan te doen, want het ligt aan hun zelf. Of voorzichtig hoor, want anders wordt u naar de Kamer geroepen. En dan moet u uitleggen waarom het misgaat in Leeuwarden of Eindhoven, whatever. En dat heb ik zo vaak gemerkt, dat irriteert me mateloos. Dus ik zal dat in de Eerste Kamer ook voortdurend zeggen. Ja. Heeft u zelf wel in de gaten wat hier aan de hand is? Ja. Want, Dus dat is een reden dat je als burgemeester zegt, maar nee, ik wil mij de bewindsman of ja, en bewindsvrouw het tweede is aan tafel. natuurlijk, ik ken gelukkig heel veel mensen, want ik heb 14 jaar in de Tweede Kamer gezeten. Dus mensen die nu minister zijn geweest, of Kamerlid, of soms ook directeur-generaal op het ministerie, die kende ik nog, want toen ik in de Kamer zat, zaten zij er ook, of waren ze ook. Hè, dus dat is heel prettig. Dat, Is behalve prettig ook wichtig, belangrijk dat je dat ja, netwerk want dan had? had ik dus, dan kenden ze mij ook, maar ik had ook hun 06-nummer bijvoorbeeld. Dus ik heb toevallig net een heel mooi lobbyvoorbeeld was dat de rechtbank zou dus hier dichtgaan en naar Groningen. En de toenmalige voorzitter van de rechtbanken van Noord-Nederland, de heer Keur, die zou het aan de ondernemingsraad vertellen. En toen, 's morgens om 9 uur, kreeg ik een telefoontje van Auke Zelderust van de Omroep. En hij is er, want hij was in ieder geval net. Hij loopt hier ergens. En die belde mij om 9 uur op, terwijl ik onderweg was naar ik moest een toespraak houden om 10 uur in Heerenveen. Dat is toevallig. Maar hij zei, heb je gehoord dat dat gaat gebeuren? Om 10 uur gaat hij bekendmaken dat die rechtbank dicht gaat. Ik zeg, nee, dat wist ik niet. En toen heb ik links-rechts geïnformeerd. Ik kon die president niet te pakken krijgen. Toen heb ik Ivo Opstelten gebeld. Om 9:15. En die zei, ja, ik heb nu geen tijd, want de algemene beschouwing binnen zo. Hè, het jaarlijkse hoogtepunt in de Tweede Kamer. Hij moest die Tweede Kamerzaal in. Maar omdat ik zijn 06-nummer had, hoefde ik niet via secretaresses en ingewikkeld. En toen zei hij meteen, nou, geen onomkeerbare besluiten. En dat is het voordeel als je mensen Dus kent. toen het Ivo Opstelten bellen Die en heeft toen meteen gezegd, dit mag niet een onomkeerbaar besluit zijn. Ik bel de directeur-generaal. Of bel mij, ik mocht de directeur-generaal bellen namens hem. En zeggen, dit gaat even niet door. Ja. En dat is het voordeel als mensen jou kennen en jij kent hun. Dan weten ze dat, ik ga niet voor wissewasjes bellen. Want dan neemt hij niet meer op. Dus als je belt moet je een serieus verhaal hebben. Het moet ook kloppen. Hè? Want als jij natuurlijk iets vraagt en hij hoort binnen 5 minuten, ja dat is weer gelul. Dan neemt ze de tweede keer niet op. Ja. Dus je moet zuinig zijn in je contacten en ze moeten kloppen. En ze moeten het je gunnen. En dat vind ik trouwens heel belangrijk. Dat was ook in die weken van de installatie. Ik merkte toen ik hier werd voorgedragen, wat heeft Friesland een hoge gunfactor in de rest van Nederland? Iedereen zei, oh wat leuk dat je naar Leeuwarden gaat. Niet alleen leuk voor jezelf, maar ook, want ik ging daar zeilen. Of het een mooie provincie. Of spreek je al Fries. Of mijn paak en beppen komen er vandaan. Dus iedereen heeft iets leuks met Friesland. In de Randstad en zo. Dus ze waren En eigenlijk, dat ze is waren eigenlijk uniek. al blij dat je binnenkwam. Ja, nou, ik heb toen ook gedacht, dit was de eerste weken van die installatie ook. Die gunfactor voor Friesland is al hoog. Dus ik moet alleen maar zorgen dat die hoger wordt. Dus ik moet niet gaan zeuren over armoede of over andere dingen. Maar ik moet zorgen dat mensen het ons gunnen. Nou ja, Friesen moet je niet laten zitten. Nou, Friesen moet je helpen. daar ben je het helemaal mee eens. Dit was de natuurlijk. basis voor Cultureel Hoofdstad. Maar Ja, daar komen we nog op daar terug. komen we nog op waarom. Dat moeten ze je gunnen. Ja. Dan even naar, misschien kun je het jezelf, ik haast niet meer herinneren. Maar toen je begon, laat het Zeiland er nog bij, had het voor Hinnewier, laat het stationsgebied er nog bij, zat het voor Hinnewier. Ja. Dus een heel soort veroren in de stad. Hing je van tevoren inschat dat gedurende de jaren dat je burgemeester wie een Lauwertsevolle, het aangezicht van Lauwertsevolle veroren is. Nou, veel plannen die zijn uitgevoerd de laatste 11 jaar, die lagen natuurlijk al langer. De Haak om Leeuwarden hebben ze geloof ik al 25 jaar al plannen voor. Maar ik had natuurlijk wel geluk dat op het moment dat ik kwam dat Zuiderzeelijn-geld beschikbaar, waarvan Leeuwarden ook een deel heeft gekregen. Hè. Dus omdat de Zuiderzeelijn niet kwam, was er dus een potje geld. Leeuwarden had goed gespaard om daaraan mee te doen, dat is belangrijk. Dus toen werden een aantal plannen uitgevoerd. Maar het uitvoeren en ook het definitieve geld binnenkrijgen, daar heb ik nog een rol kunnen spelen. Want het was natuurlijk net niet genoeg. Dus dan moest je toch weer in Den Haag of bij de provincie of samen met Groningen en Drenthe moest je het potje verdelen. Ja.
Dus, maar alle credit aan mensen die dat allemaal al hadden voorbereid en waar het al bijna klaar was. Ja, maar toch, als het misgiet, dan Matteo ervoor natuurlijk. Hè? Want het is bijvoorbeeld Ceylon is een enorm groot project geweest. Maar Ja. en een museum, en een parkeergarage, et cetera. Nou, ik heb nog één leuke Ben je- ervaring ben- inderdaad. Na ja. een jaar, ik zal zien, ik denk nog geen jaar. Toen moest de eindbeslissing over Zeiland vallen. Voordat ik hier kwam was er een referendum geweest. Wist ik niet eens, hè? Dat hoorde ik pas toen ik hier was. Dat referendum was een drama, hè? Want dat was lage opkomst, maar de mensen waren tegen Zeiland. Het heeft de raad gezegd, de opkomst was te laag, we gaan toch door, met de helft plus 1. Ja. Dus dat hoorde ik pas toen ik hier kwam. Maar toen moest er dus nog 6 miljoen bij komen. Maar het was gewoon prijscompensatie. Want ze hadden nog de begroting van 10 jaar daarvoor. En daar stond ook in, als we het gaan uitvoeren, dan moet je natuurlijk de normale prijsinflatie erin meenemen. Dus de raad moest nog 6 miljoen geven. En toen heb ik een aantal mensen opgebeld en gezegd, ja, dat is geen nieuw beleid. Dat is alleen maar logisch. Hè? Als de lonen stijgen, krijgen de bouwvakkers het ook. We moeten gewoon meebetalen. En toen zeiden een aantal raadleden nog, daar heeft nog nooit de burgemeester mij gebeld. Ik zei, ja, maar ik wil je alleen even vertellen hoe het zit. Je mag tegenstemmen, natuurlijk. Je mag tegenstemmen, dat heb je eerder ook gedaan. Maar dit is niet een nieuw debat over Zeiland. Dit is gewoon een technische uitvoering. Maar en is dat ik een beetje de persoon Vert Kronen, dat die varrendebat in de gemeente die eigenlijk graag al weten wil wat de uitkomst is? Nou, ik ken niet zoveel voorbeelden waar dit in is gebeurd, maar bij Cultureel Hoofdstad is het natuurlijk gebeurd bij. Maar dit was dan gewoon bellen even. Hè? Maar meestal zorg je dat je van tevoren al gesprekken hebt en aanvoelt hoe ligt het in de raad, maar ook hoe ligt het in de samenleving. Wat vinden de ondernemers ervan? En dat is wel leuk, dat je van tevoren dus in het college en met de raad kan delen. Wij beslissen dat hier niet in de gemeenteraad. Kijk even wat men ervan vindt. En dan kan je er nog tegen zijn of voor zijn. Maar Hij wil eens toch dat je, want je fietst een heel veel door de stad. Iedereen die in Lauwert bent, had je vast wel eens zien hoe je hier op een fiets door de stad racen. Wel mooi keurig rechtop. Hij was toch, toen je langs die bouwput ging, van oh jee, komt dit al heel goed? nou, toen de bouw helemaal begonnen was, dachten we natuurlijk het komt wel goed. Al weet je achteraf, zoals bij Pathé, soms zit weer tijdens de bouw ook wat mis. Nee, toen het helemaal begonnen was, had ik wel vertrouwen dat het goed kwam. Want het was goede ontwikkelaar, goede bijdragers van de provincie, de gemeente. Dus, en dat is ook fantastisch. We hebben een heel goed ambtelijk apparaat. Dus als wij iets doen, dan komt het iedere keer wel goed. Even nog iets oors, dat is soms hij jou speerpunten horen. Bijvoorbeeld naar de bron op de kelders. Ja. Hij jou zei van, ja, hoe gaan we nou om met die studentenwoningen en de inspectie daarvan? Hij landelijk hele discussie onkaart. Ja. Nadat toch een verwarde man, een vrouw op een fietspad ombrocht is, Ja, vreselijk. hij heel sterk maken van hoe gaan we om met die verwarde mensen. Ja. Dat is in feite, stiet natuurlijk net in de stiet net in de werk in het briefje van wat doet een burgemeester. Nee. Waarom op die zaken wil je dan toch landelijke discussie beginnen? Nou, bijna alles wat je doet is intuïtie. Hè? Van hier moet ik wat doen, of hier moet ik juist even wachten, of moet ik het niet doen. Dus meestal is het intuïtie, maar intuïtie is ook niet zo moeilijk. Als dit soort heftige dingen gebeuren, dan ben je natuurlijk meteen adrenaline, hoe is het mogelijk? En dan gaan allemaal automatische dingen gebeuren, want natuurlijk de politie, iedereen moet dan de dader pakken, al dat soort dingen. Bij een brand, de brandweer enzovoort. Dat was 2 dramatische dingen. Dat soort dingen gebeuren ook vaker nog dat mensen het niet eens weten. Omdat het oogt wat kleiner, maar dan is het ook een drama voor de familie, voor de slachtoffers. Ik ben nu aan het opruimen, dus ik kwam tegen bijvoorbeeld, toen ik hier niet zo lang was, is Niels, een jonge man, Niels, neergestoken in Kammergaburen. Want Mitje. Ja. hij liep langs iemand en hij zei Mitje tegen die jongen. Ja. En Mitje is natuurlijk gewoon in het Fries gewoon goedemiddag. Ja. Maar die andere dacht dat hij hem voor Mietje uitmaakte. En die heeft in de keukenla een mes gepakt en die jongen doodgestoken. Althans, nagenoeg. Nou, dat is natuurlijk helemaal verschrikkelijk. Dat heeft wel in de krant gestaan, maar natuurlijk niet met die enorme uitstraling in heel Nederland van de grote brand of die moord van die mevrouw Udodé. Maar dat zijn allemaal dingen die het langst bij je blijven en waarvan je denkt, hoe is de godsnaam mogelijk? Maar hoe zorg je dan ook weer dat die familie en dat die weer verder kunnen? En dit heeft ook enorme indruk gemaakt, die brand op de brandweerlieden. Ik weet nog, we hebben natuurlijk, waarom is het landelijk nieuws? Dat vroeg je. Allereerst omdat dit zo groot is dat mensen zeggen, hoe heeft het kunnen gebeuren? Nou, het eerste wat je dan moet doen, vind ik, is een onafhankelijk onderzoek laten doen. En dat is landelijk. Dus het is door landelijke, de inspectie heeft onderzoek gedaan naar die brand. Ook naar die moord van Udodé. En dat landelijk onderzoek komt dan na 6 of 8 maanden komt dat naar buiten. Dus dan is het allemaal landelijk nieuws. Nou, die moord van Udodé, die viel samen met de moord op Elsborst. En toen waren het jarenlang de 2 voorbeelden.
En nu hebben we inmiddels Anne Faber. Ja, het komt vaker voor helaas. En daarom is het landelijk nieuws. Ik heb dan wel weer dat ik dan ook weer met de VNG en met Kamerleden praat, met ministers. Geeft mij dan ook instrumenten om dit te voorkomen de volgende keer. En ja, dat is dan ook weer landelijk nieuws. Ja. Maar beloof je dat dan Aas en ik nog dwaan? Is het ik nog iets van, nou, had het over die studentenkamers gaat of over die verwarde meesken? Straks zeg ik in de eerste keer, maar dan ben ik daar gewoon steeds extra alert op. Ik ga daar heel praktisch te werk in de Eerste Kamer. Dan ga ik echt zeggen van jullie doen nu een voorstel, de gemeentes moeten wat doen. Maar als je ze niet goed instrumenten geeft of geld als gemeente, dan gaan ze dat niet goed doen. Ja. Even over die eerste keer, hoe vaak moet je daarheen in de week? De officiële vergaderingen zijn iedere dinsdag. En dan heb je natuurlijk nog voorbereiding, je hebt tussentijds overleg, je gaat het land in, je praat met belangengroepen. Dus ja, als je het lauwloenen doet, dan is het een dag. Maar als je het goed doet, dan is het meer. Ik weet, jouw huis is verkocht. Ja. Hier onder de Emmerkade. Ja. Waar komt het naar je huis te staan? In Haarlem. In Haarlem weer? Ja, we hebben de knoop doorgehakt. Okay. Daar kom ik natuurlijk vandaan. Ik woonde vorige keer, kwam 19 jaar in Heemstede, Haarlem, op de grens. En daar zijn de kinderen grotendeels geboren en opgegroeid. Ja, en dan ben ik toch benieuwd. Waarom net naar Grauw of Cubaard of Drachtste Compagnieën? Nou, ik heb ook al al 10 jaar lang hebben we ook al voor de weekends en de vakanties huisjes in de buurt van het Tjeukenmeer. En dat houden we lekker. Aha. Dus ik heb de beste van 2 werelden. Friesland en dan weer terug naar Haarlem. En is het huis in Haarlem of hoe? Ja, we hebben al iets gevonden. Dus, nou, gefeliciteerd. Ja. We gaan even naar het volgende, want er ben ik wat mensen die willen graag nog wat aan jou vertellen. Dan ben ik eerst even naar Sjen, ik even de markt opgong. En dan heb ik mensen vragen van, wat wil je de burgemeester nog zeggen? Geachte heer Kronen. Nou, meneer Kronen. Dag meneer Kronen. Beste meneer Fred Kronen. Beste meneer Kronen, Fred, ik wil in ieder geval bedanken voor uw ambtstermijn hier in Leeuwarden. Dus veel positieve dingen gedaan voor Leeuwarden en natuurlijk als hoogtepunt culturele hoofdstad 2018 waar u ontzettend veel aan bijgedragen om dat hierheen te halen. Wij wonen hier nog 4. Ik vind dat de stad heel erg vooruitgaand is. En gelukkig heb ik je persoonlijk nooit ontmoeten hoeven, want dan is het vaak niet zo goed. En ik wens je veel succes in de Eerste Kamer. Ik wens je een hele soort succes in Den Haag daar. En opkomend voor de gewone man op een werkvloer. Dankjewel voor alles wat je voor jouw dien hebt. Ik heb een heel soort goede dingen wat ik doe, wat ik in Den Haag erover in. Hoe je strijden hebt voor alle rijksdiensten die hier nog in jou zitten. Hoe je alles nijrekken hebt om dingen hier te horen of hier naar dat te helpen. Volgens mij ga je echt het verschil maken als persoon. Ik werk bij de reclassering en ik ben zeer trots dat u de veiligheid zo hoog in het vaandel heeft. En daar wil ik u voor bedanken en voor uw inzet en enthousiasme die u altijd teweeg brengt. Wij zijn beste burgemeester en ik wens je heel veel succes met je nieuwe baan. Bedankt dat je zo lang in onze prachtige stad en onze gemeente burgemeester wilde zijn. Dat heb je met prachtige resultaten gedaan. Ik bedank je daar hartelijk voor en wens je voor de rest van je carrière en je leven God zegen toe en heel veel plezier. Jo heeft mij maar bepaalde zaakjes geholpen. Waar andere instanties mij in gewurren lieten. Toen heb ik brieven aan jou schreven, meerdere keren. En daar heb je heel goed werk aan in verrichten. Zodat het al hier van mij goed te plak komen is. Ik wil je daar hartelijk voor danken. En het allerbeste dan wens ik je in je nieuwe functie in de politiek in Den Haag. Toch? Mie en ik. Nou, tegen dank voor alles. Je bent de beste man van Ljouwert. Voor alle burgers en goede heid. Zo zeg ik het tenminste. Ja, een vet huis best dier, maar er zijn geen mensen die wat onaardig zezen worden. Dus, die heb jij natuurlijk uitgeknipt. Maar er zijn nog meer mensen. Die komen van de Joen 30 steen bij Marianne. Marianne. Ja, ik heb naast mij staan een heel bijzonder famke. Want dit is namelijk de kinderburgemeester. Dit is Sienna en daar mag best wel even heel hut verklapt worden. En ik zei er al aan Sienna, ik zei jij hebt de ketting wel om, de burgemeester niet. En Sienna, jij bent kinderburgemeester. Kun jij heel kort even vertellen wat de kinderburgemeester doet? Mag je in die microfoon doen? De kinderburgemeester die doet bijvoorbeeld ook de kranslegging op 4 mei. En ja, die open dingen, wat met kinderen te maken heeft. En jij hebt iets te zeggen tegen burgemeester Kronen, hè? Ja. Ga je gang. Ik heb een vraag. Wat is uw leukste herinnering aan de gemeente Leeuwarden? Wat een ontzettend goede vraag. Ja, en hoeveel tijd krijg ik?
Nou, dat is natuurlijk vaker gevraagd. En dat is heel moeilijk, want je maakt heel veel dingen mee. Soms hele grote, voor iedereen snapt, ja, cultuurhoofdstad, dat was natuurlijk hartstikke leuk. Maar soms ook juist kleine dingen, want als iemand op straat zoiets zegt als hier, dan loop ik natuurlijk ook op wieltjes, hoe heet dat, op molentjes. En dan, dat vind ik minstens zo leuk, dat mensen herkennen dat je iets leuks hebt gedaan. Maar de rode draad bij alles wat ik heb gedaan, is dat ik eigenlijk niet zoveel heb gedaan. Want ik heb bijna altijd overal steun bij gekregen. Of het nou is officieel in de raad enzovoorts. Want als de raad het niet wil, mag ik niks. Maar Culturele Hoofdstad is natuurlijk, daarom is het zo goed geweest, is natuurlijk georganiseerd door duizenden mensen. En niet door mij. Ik heb niks georganiseerd. Helemaal niks. Het is niet gedaan door ambtenaren, want die hebben veel gedaan. Maar het zijn allemaal, ook niet alleen door de officiële clubs, zoals de Harmonie of de Neushoorn. Maar het is altijd overal vrijwilligers bij geweest. En ook allerlei soorten vrijwilligers. Gewoon mensen die daar aan die armen hingen van die reus. Hè, dat vind ik zo'n geweldig voorbeeld. Die mevrouw die zei, en ik wilde de linkerarm en ik heb de linkerarm gekregen. Hè, dus die mocht daar aan hangen. Maar ook al die mensen van talent die overal aan hebben meegedaan. Mensen die nooit ergens aan mee mogen doen of moeilijk is. Adje Lamberts, waarin alle scholen hebben daaraan meegedaan. Noem maar op. Dus het leukste is dat als je in Friesland... mensen vinden het leuk om dingen te organiseren. Dat heb ik ook vanaf dag 1 ontdekt. Ik kwam natuurlijk uit Amsterdam een tijd gewoond. En de Randstad. En die bluffen veel, maar die doen niks. En hier is het omgekeerd. De Friesen bluffen te weinig. Maar ze organiseren altijd van alles. Ja. En dat vind ik een markant verschil. Dat is echt zo. Ja, dan voor de kinderburgemeester. Wat vind jij het mooiste van Leeuwarden? Ik vind heel veel dingen heel mooi. En ik vond de culturele hoofdstad ook heel leuk. Ja. En vind je het ook jammer dat Vert weggaat? Ja. Heeft hij jou goed geholpen? Ja. Hoe doet hij dat dan? Nou, bijvoorbeeld met de foto's, dan was hij wel grappig. Oh ja? Nou, dat horen we voor het eerst. Nou ja, dat zijn officiële statieportretten maken we dan in de hal van het gemeentehuis. En het mooie oude stadhuis, daar ben jij natuurlijk geweest met de loco kinderburgemeester. En dan maken we echt statieportretten. Dus jullie twee met mij, jij alleen met mij, jullie tweeën samen zonder mij, noem het maar op. En dat is natuurlijk best even leuk. Jongens, wil je later ook echt burgemeester worden? Dat weet ik niet. Nee, nou ga het eerst nog maar uitvinden. Applaus voor onze kinderburgemeester. Ja. En bij Iepen Up hebben we natuurlijk altijd muziek. En we dachten van ja, we kennen net samen muziek haar. Dus we gaan onze Lauwert de Nachtegaal, Reina van Zandvoort, die giet van uw jongen. Het zijn bekende versjes, dus iedereen kent mij jongen, dus door het ik vooral. Liedje gaan, zwaaien mij de jerms, mij ek. Ze brengen nog hele stemming. Het is toch een beetje een feestelijke uitzending. Dames en heren, applaus voor Reina! Steht so fest, was mir sagt, du fühlst genauso wie ich. Du bist das Mädchen, das zu mir gehört. Ich lebe nur noch für dich. Du bist alles, was ich habe auf der Welt. Du bist alles, was ich will. Yeah. Du allein kannst mich verstehen. Du darfst nie mehr von mir gehen. Ihr Sterben ist mein Leben auch so schön.
je nu doet. Was als geschehen blijft, ich bleibe bei dir. Ich lebe nur noch für dich. Du bist alles, was ich habe auf der Welt. Du bist alles, was ich will. Yeah, du allein kannst mich verstehen. Du darfst nie von mir gehen. Du, ich will dir etwas sagen, was ich nur zu keiner anderen Jungen, zu einem anderen Jungen gesagt habe. Ich hab dich lieb. Ja, ich hab dich lieb. Und ich will dir immer lieb haben. Immer. Nur du. Oh, ich hab mir, was ich hab du. Ich hab ein Ziel, oh, dieses Ziel bist du, bist du, bist du. Ich kann nicht sagen, was du für mich bist. Sag, dass ich dich verlieb. Ohne dich lieben, das kann ich nicht mehr. Ich lebe nur noch für dich. Du bist alles, was ich habe auf der Welt. Du bist alles, was ich will. Yeah, du allein kannst mich verstehen. Du kannst nie von mir gehen. Du allein kannst mich verstehen. Dankjewel. Ja, geweldig. Maar Jacco, Ja. mijn Fries is natuurlijk heel goed, maar mijn Duits niet. Wat bedoelde ze nou? Ze zei, nou ja, wat ze eigenlijk zei was, ich liebe dich. Ah, Ja. Immer lieb haben. Und immer lieb haben, ook nog eens een keer. Ja, nou, Reina bedankt. We zullen straks weer, want Reina komt nog een keer. Ik hier even zoen. Deze tafel zong heel goed mij. Deze, die tafel met hipsters ziet men hier nog wat moeite. Maar jongens, je kunt correct denken dat het ironisch is. Dan maakt het volle borst. Want we gaan straks nog een heel bekend versje zong bij elkaar. Trouwens, even, want dit doet me dus, we hier te Joet al oer. Reina zongt volle beter als Madonna dat doet. Ja. Bij Eurovisie. Maar Vert, toen Nederland won, toen bij hem al je burgemeester, wethouders Arno Brok al je het Eurovisie Songfestival met naar Lauwert. nou, wethouder Sjoerd Vijsma heeft als eerste getwitterd. En dat heb ik natuurlijk meteen doorgetwitterd en zo. Want het is natuurlijk wel heel leuk om... Natuurlijk, dit zijn dingen altijd... Je weet nooit hoe dat gaat lopen, maar... We hebben natuurlijk laten zien met al die dingen van Culturele Hoofdstad... en daarvoor dat we iets groots kunnen organiseren. Hier zouden we het ook doen met heel veel betrokkenheid van allerlei mensen erbij. Want ja, natuurlijk is dat... Volgens regeltjes allemaal een internationaal spel. Maar daaromheen kun je natuurlijk heel veel dingen doen. Meid je daar echt kans op? Nou, ik denk dat het niet eens uitgesloten is. Omdat... dat zeiden mensen ook bij Culturele Hoofdstad. Nou, er waren 4 grote kandidaten. Ja. En toen zeiden die burgemeesters van Den Haag, Utrecht, Den Haag, Eindhoven, Maastricht. Ja. Oh, leuk, vet dat jullie ook meedoen. Zo van, En was dat leuk, want wij zijn graag underdog als Friesen natuurlijk. Maar die dachten echt tot aan de juryuitspraak dat zij zouden winnen en wij niet. Een fantastisch berichtje naar het volgende filmpje.
Goeie en welkom bij Joert. Ljouwert, het culturele haardstad van Europa in 2018. Het nijs van Justus zal intussen elke keer wel bereikt hebben. Voor de Blutsen is het Joert een dag van bijkomen. Just de middag barst het feest los. En juist de wie er op een nijdenblieskip doet de delegatie uit Amsterdam waarom kwam in Ljouwert om daar verder feest te vieren. Maar achterbleus. Zo mooi, hè? Zo mooi, hè? Ik heb nu hoger gesprongen dan jullie, hè? Dat kan haast niet. Domme, en dan die vlaggen op die toer daar. Heb je gewonnen, Janis? Ja. Soort reacties kregen er al in tussen? Ja, ik geloof 323 sms'jes. En als we nu klaar zijn, dan zijn het er weer 350. Ja. Het is ongelooflijk. Uit heel Nederland. Iedereen die mijn telefoonnummer ooit heeft gekregen, weet me nu te vinden. Maar het is het symbool dat we hebben, dat heeft de jury ook gezegd. We hebben een innovatie van de culturele hoofdstad. Het is altijd top-down. Doe veel dingen, Europese theaters komen hier uitvoeringen doen. Dat gaan we ook doen, maar we hebben gezegd het moet van onderop komen. Dus de innovatie, cultuur moet van mensen zijn. En Europa is ook al top-down. Cultuur in Europa wordt van de mensen. En ik denk dat mensen dat hebben gevoeld. En het tweede wat ze zeiden, jullie zijn een meanskip. Jullie kopen geen cultuur, jullie doen het samen. Dus meanskip is ons teamwork. En nou, dat zie je wel, want ik heb begrepen dat 3000 mensen uit hun dak gingen hè, toen wij in Amsterdam waren. Dus... Ja, was je daar nog wat van mooi in Amsterdam? Ja, we hebben het gehoord. Okay. We hoorden het. En het is ook een beetje leuk, Friesland is brutaal, hè? Dus de Friese vlag hing op de Westertoren. Ja. Dus dat is een uniek beeld. Omdat cultuur moet uitdagend, verrassend en vernieuwend zijn. Moet je een beetje durven. Ja, matje een beetje dwarren. Het mooie vond ik van die dag, want deze hoeven nog net. Het mooie vond ik van die dag, want ik weet natuurlijk zelf ook belutsen bij cultureel haard, dat we hier bewoen, met het enige wat we vierten wien om te organiseren wie uw eigen feest daarna, van wat als we winnen. Daar hebben we niks voor regeld. Ja. Dus dat is misschien die bluff en het dwalen. Nou, wat ik leuk vond die vlag. Later vroeg een van die burgemeesters die verloren had, hoe heb je dat geregeld, die vlag op die... Want die dachten dat natuurlijk, Toen zei ik, nou, er heeft gewoon iemand van ons, ik geloof Hetze Klarenbeek, die heeft gewoon gebeld met de kerk. Mogen wij die vlag op de toren hangen? En toen had de kerk gezegd, ja, die kerk is van de gemeente, dus dan moet je de gemeente bellen. Ik vind het goed. Heeft die gemeente gebeld, mag dat? Nou, als de koster het goed vindt, mag het. Klaar. Ja, dat is alles. Nou ken ik een variant van het verhaal. Dus niet een vergunning aanvragen en geld betalen, whatever. En ik zei het, hè, is dat nou brutaal of is dat gewoon doen? Vet, ik moet eerlijk zeggen, er is nog een orenversie van dat verhaal. Oh. Dit is de leukste versie. Er is wel een flinke portie Berenburg naar die koster gaan. Ja, dat is waar. Ja. Dus, maar nou zal ik jou een ander verhaal vertellen. Tijdens de eerste ronde, niet deze, maar de eerste ronde waarin dus dan wij door mochten en Utrecht en Den Haag eruit gingen. Toen hebben wij dus met de jury in Amsterdam, hadden we ook Berenburg bij ons. En worstjes. Van Winnie Weidenaar. Ik mag geen reclame maken. En kleine flesjes whisky. Berenburg. En je komt binnen en je mag je opstellen. En toen heb ik samen met Winnie die flesjes neergezet en die worst. En toen zei de jury, u denkt nog niet dat u ons kunt omkopen. En toen zei ik, nou, ik kan u ervan overtuigen. Wij gaan nu in 1,5 jaar alleen maar dingen zeggen om u om te kopen. Maar dat was ook zoiets grappigs. Want dat deden de anderen niet. Die kwamen gewoon binnen en die gingen daar keurig in het pak staan. En die gingen keurig verhaal houden. En nog mooier was, nadat die waren uitgedeeld. Toen stelde ik dus de 8 leden van onze delegatie voor. Wij stonden al keurig voor zo'n jurytafel. En toen zei ik geef al die namen genoemd. En zei ik, nu geef ik als eerste het woord aan Tjebbe Hettinga. En dat was overdonderend. Want die ging doen dat gedicht De Stad. Nou, iedereen weet hoe geweldig mooi hij kan declameren. Met Sietse Parksma met muziek erbij. En toen dacht de jury al, wat krijgen we nou? Dus we hadden niks gezegd. Ze hadden Berenburg, worstjes en Tjebbe Hettinga. Toen hadden wij al gewonnen. Ja. Er is nog een traject daarvoor, hè? Want eerst woe provincie Friesland en Limburg waren als regio. Ja. Er is een Tiert West, dat kun je nou wel vertellen, want het is achter de reg en daar zit je maar Peermeesken. Er is natuurlijk een moment West dat jou on je wet er al onvielen koen. Janne Wietske de Vries van de provincie komt azen bij mij om mijn hulp te vregen, want het moet een stad wezen. Een vraag werd bij de gemeente nog helemaal geen middelen wien of helemaal niks regeld wien, werd de gemeente die ik nog net hoe hoorn hier. Hoe lang zie je het ertussen dat je toch van het komt deze kant op en dat Janne Wietske bij jou kan? Nou, in de zomer van 2011 was dat. Toen bleek dat het
project bij de provincie een beetje ging vertragen, stokken. Maar toen kwam Janne Wietske, ik geloof op 5 september. En die zei, Vert, de gemeente moet het gaan doen, want juridisch mag niet de provincie culturele hoofdstad zijn. Het is niet een provincie culturele hoofdstad, maar het is geen culturele provincie, maar het is een culturele hoofdstad. En dus jij moet het doen. En toen dacht ik, ik moet mijn handtekening zetten. Hè. Dat is gewoon indienen namens allemaal. En ik moet iedere dag dingen tekenen waar ik niks mee te maken heb. Ik dacht, moet ik op mijn handtekening zetten? Nee, je moet dan ook echt als stad het trekken. Je moet dan als burgemeester en de wethouders en de hele stad moet laten zien, jullie trekken het. Dus het mag wel een stad zijn met zijn omgeving. Hè, Leeuwarden met Friesland. Maar het mag niet Friesland zijn waar toevallig een stad in ligt. Maar dat is eigenlijk een onmogelijke vraag. Ik vond het wel grappig. Want als je nee zei, dat is ook zo lullig. Dus je kan eigenlijk alleen maar ja zeggen. Nou, als ik nee had gezegd, was het niet doorgegaan. Dan was het project in schoonheid gestorven. En ik moest toen even nadenken of ik dat ging doen. Toen heb ik eerst gezegd, we zitten te bezuinigen. Dus de gemeenteraad zal niet zeggen, hier heb je even lekker geld ervoor. Dus dat was ook zo. De gemeenteraad zei in meerderheid nee. De gemeenteraad zei, dat gaan we toch niet doen. Wij zijn niet Barcelona en noem het maar op. Maar ik heb toen gezegd, we gaan het dus ook anders doen. We gaan niet met heel veel geld artiesten uit het buitenland halen. Dat was overigens wel Eindhoven aan doen. Die hadden een budget van 100 miljoen toen al. En die gingen een beetje Amsterdam naspelen. Want Eindhoven wil graag op de kaart als een van de 5 grote steden. Hè, na de 4 grote steden. Dus die hadden een hele andere agenda dan wij. En toen heb ik dus die 2 innovatiedingen, dat zeg ik hier natuurlijk mooier dan toen. Toen heb ik gezegd, wij gaan het van onderop doen. En wij gaan inhoudelijke problemen op de agenda zetten. Maar jouw schat... Dus toen heb ik gezegd, het is culturele hoofdstad met een kleine C. Ja, niet met een grote C. Je blauwe een bestuurder. Dus je wil je handen net bronnen aan iets wat je afgang wijzen kan. Dus ja, wat uitzoek je dan toch? Want je weet helemaal niet wat er op je oude komt. Wat uitzoek je dan toch om het te dwalen? Nou, de gemeenteraad was dus eigenlijk tegen. En toen heb ik van 2 groepen nadrukkelijk steun gekregen. Dat waren de ondernemers. En dat was de coöperatiegroep, waar jij ook tegenaan hing. En Sjoerd Bootsma die hier nu is, Klaas Sietse Spoelstra, Harmen van der Hoek. Nou, die groep. En nog allemaal vrouwen ook, ja. Hè? En nog allemaal vrouwen ook, ja. Maar in ieder geval, die groep was er ook mee gestopt. Dus toen is er nog een bijeenkomst, heb ik op hun verzoek gedaan. Zijn ze nog een keer bij elkaar gekomen. En toen hebben we gezegd, nou oké, we willen nog maar 1 poging doen. En die groep heeft toen een groot deel van het witboek geschreven. Hij was achter de eren krabben in al die jaren in de oren in van jongen. Ik heb iedere dag gedacht, het gaat mis. Ja, en wat dan specifiek? Nou, het is iedere keer, zelfs vorig jaar nog. Het ging natuurlijk allemaal achteraf goed. En we hadden veel mooier weer dan nu alleen. Hè? Moet je eens even nagaan. Het is nu niet regen, maar het is nu kouder dan vorig jaar. Hadden we prachtig weer voor al die evenementen. Dus dat was al heel bijzonder. Maar het bleef iedere keer spannend, want de openingsavond met de koning en de koningin. Dat was akelig. Oh ja, en wij hadden gedacht, dat wordt een groot... Je hebt het nog koud. Ja, ik heb het nog koud. Ja. Overigens, Tim Laning was ook, die heeft toen als eerste gezegd, oké, we komen nog een keer bij elkaar om met de jongeren gaan we nou toch door als de gemeente het gaat doen in plaats van de provincie. En, ja. Trouwens, ik dank met name de ondernemers die zeiden, dat moet je gewoon doen. Als je verliest is niet erg. En de ondernemers, zei ik van ja, maar de gemeenteraad wilde dat jullie sponsor zijn. En dan hebben ze allemaal brieven ondertekend dat ze wel wilden sponsoren. Dus toen moest de gemeenteraad om. En de jongeren hebben dat bidboek gemaakt. En hebben ook tegen raadsleden gezegd, ook tegen jongeren, hun leeftijdsgenoten. Hou nou op, dit moet gewoon. Dit is een kans voor Friesland. Ja. Dus ik hoefde alleen maar weer de bal in het doel te schieten. Hè? Ik begreep trouwens dat er bij de opening iets grandioos misging is. Want de heer Frans Timmermans, eurocommissaris, wie ziet echt kleer voor de opening. Iedereen wie hem vierten, die had de oorloer in het wapen van Leeuwarden zitten, is toen maar weer een huistagon. Klopt dat? Wat had hij met het wapen? Hij heeft 1,5 uur in het wapen van Leeuwarden gezeten. Toen kwam er niemand, is hij maar weer naar Brussel gegaan. Hij heeft gewoon gesproken tijdens de opening. Hij heeft speech gehouden. Oké. Nee, ik weet niet wat hij daarna heeft gedaan, maar hij heeft een speech gehouden tijdens de opening. En die was een prima speech trouwens. Okay. En die heeft hij laatst nog herhaald, want hij was hier op 5 mei. Dan ben ik dus ik heb geen slechte herinnering aan. Nee, kijk, het is altijd zo. Er is toen heel veel drukte. Maar het ergste was die kou. Dus toen hadden wij dus hier bedacht, de culturele hoofdstad had bedacht, we gaan op 3-4 pleinen staan. Dan kunnen er wel 20.000, 30.000 mensen komen. En ja. Laten we op iedere plein iets zien. Hè? Foppe de Haan en al. Ja. Maar ik hoorde een half uur, 20 minuten voor mensen naar buiten moesten, de koning en de koningin, dat er nog bijna niemand stond. Dus ik dacht, nou dat is leuk, hoe moet ik hun uitleggen dat we daar staan? Groots feest, nationale televisie, rechtstreekse uitzending, staan maar 2000 mensen. Maar iedereen dacht natuurlijk, het is koud, ik blijf binnen en ik ga pas de laatste 5 minuten naar buiten. Dat is logisch. Mensen van huis kwamen of uit de kroeg.
En toen stonden er wel 40.000 mensen. Even naar het IR. Je hebt het al over de Reuzenhoorn. Wat vond je zelf nou echt het leukst? Want je wist natuurlijk een heel soort. Je wist het projectomschrijving. Ze heen al die vergaderingshoorn. Met de meesten van cultureel HZ. Met de ambtenaren. Al dat gedoe. Met de IR-directeur naar de oren. Dan kom je dus bij die projecten. Of bij de uitvoeringen of opvoeringen. Waar terug ben je in dat hier nog rekken? Qua stuk of Nou ja, project. ook hier geldt weer, je kunt niet zeggen er is één de beste. Want in zijn soort was de Reuzen een van de grootste projecten. En het Vaderpaard en het Stormruiter. Dus dat waren in hun soort waren dat al de beste projecten die er ooit geweest zijn. Maar met de kinderen achter bij de centrale opvoeringen waar ze een jaar op hebben geoefend van Adje Lambert project. Dat was nou half klein, half groot. Maar dat is zo geweldig wat die kinderen dan doen. Maar dat was ook weer voor in de plantenkassen bij Seksbierum. Ja. Maar ik onthoud alles ervan. Want bij al die projecten waren, wat ik eerder zei, was altijd een combinatie van amateurs, vrijwilligers, professionals enzovoort. Ja, wat hij zelf en onder de Tour was natuurlijk ook zo'n fantastisch voorbeeld. Er zijn mensen in die dorpen die zeiden, we hebben nu voor het eerst sinds jaren weer met elkaar iets gedaan. Een stuk gemaakt. Ik deed de koffie, hij deed dat. En die mensen die hebben er denk ik nu nog... Dit is misschien wel een van de grootste projecten die je dien hebt als burgemeester. Ja. Wat hij er zelf van leert. Nou ja, het is gewoon altijd maar weer... Bij intuïtie denk je van, oh, laat nu maar lopen. De andere keer denk je bij intuïtie, oh, nu moet ik even wat doen. Ik herinner me nog wel dat er een hele discussie was. We hadden van de Reuzen, dat is geen goedkoop project. En we hadden natuurlijk al vastgelegd de grote reus en het meisje, de dochter. Maar de hond niet. Want we dachten, we gaan tussentijds nog wat extra geld binnenhalen en dan kan die hond er ook nog bij. En het bleek zo groot te worden in de stad, hè, want we hebben de auto's uit de stad. Maar ook gezegd, je mag niet fietsen in de stad, want er komen zoveel mensen. Dus toen dacht ik, ja, maar dan is het vanuit veiligheid ook moeilijk te beheersen. En die hond speelt dan een belangrijke rol, want die hond kan helpen dat mensen niet lang hoeven te wachten, maar dat er altijd wat gebeurt. En toen heb ik gezegd intern, nou dan gaan we toch die hond doen. Ik heb het ondernemers gebeld, die zeiden we gaan geld geven. Bleek achteraf niet te lukken, maar ik had wel al ja gezegd. Ja, dat is gewoon intuïtie. Want als ik volgens de regeltjes had gewerkt, had ik moeten wachten tot de brieven binnen waren met het geld. Dan was het te laat geweest. Dus eigenlijk en achteraf zegt natuurlijk iedereen, oh prima. Ja, dus eigenlijk behalve de gemeenteraad. Ik had ervan geleerd dat je net alles soms via de regels dwaan had. Nou, er zijn altijd verschillende regels. Soms kun je een beetje die kant de regels pakken en dan daar. Ja, nou, dat is maar goed. Ik doe niks tegen de regels. Nee, dat is maar goed als burgemeester dat je de verschillende regels dan kent, welke het beste uitkomen. Nou, ik was toch hoe de culturele HZ had. Je hiet al even hoe. Dat is die Sjoerd Bootsma, een van de meesten die het al heel lang bij culturele HZ belutsen die. En ik nou nog on het nijtinken is van hoe nou verder. En hij is ook een persoon werd onvregen. Wat wil je nog zien? Vert, kronen, zezen. Even een applausje voor Sjoerd. Ja, en Sjoerd, je moest er even over nadenken. Ja. Want jij stroomt blijkbaar over van de anekdotes met de burgemeester. Nou, dus ik zou zeggen... Maar die ene mag ik zelf straks vertellen. Dat met dat geknuffel? Ja. In één keer goed. Ja, dat klopt. Nou, toch wel een aantal eigenlijk. Ik moest er inderdaad even over nadenken. Maar ik denk dat ik het 2 heb. En die sluit een beetje aan bij die mevrouw die het net had over het zijn van een goede burgervader. Die mevrouw die brieven had geschreven in dat filmpje. Dat vond ik eigenlijk een heel mooie. Want op 2 momenten, Vert, heb ik je meegemaakt als iemand die, vond ik, een goed burgervader is geweest. Een goed vader, ik mag het zelf een klein beetje nu in de praktijk brengen. Dat is heel erg leuk. Wie daar nog niet aan begonnen is, gewoon morgen aan beginnen. Een goed vader geeft niet alleen het goed voorbeeld, maar inspireert ook. En geeft vertrouwen en zegt, je kan het, ga het maar doen. En daarmee doen we het samen. En dat is voor mij 2 keer gebeurd. En de eerste keer werd eigenlijk net genoemd, dat is met die groep. En dat cultureel hoofdstad willen worden en die coöperatiegroep. En dat je eigenlijk hebt gezegd, nou, ik zorg voor de ruimte om dat te gaan doen en doe het maar. En dan vertrouwen geven aan een groep mensen die zich wel in het klein had bewezen, maar zeker nog niet in het groot hebben bewezen. Daar had je ook heel hard nat kunnen gaan als burgemeester. Daar zat risico in en dat heb je gedaan. En ik denk dat we met z'n allen, en zeker ook die mensen die er heel hard aan hebben gewerkt, super dankbaar zijn dat dat is gebeurd. Maar een ander voorbeeld, daar kreeg ik echt kippenvel van op de armen. En dat was de eerste editie van Welcome to the Village. Overigens, die opmerking over die regels en vergunningen en zo, die heb ik gehoord. En de gemeente.
Dat was de eerste editie van Welcome to the Village. Dat was in 2013 op de Groene Ster, een 3-daags festival. Dat was al eens eerder geprobeerd in de jaren 90. Helaas toen niet gelukt. Die hadden ook ongelooflijk slecht weer. En wij zouden dat ook nog eens een keer proberen. Er was al een wens in de stad, al heel lang, om weer zo'n 3-daags festival te doen. En dan begonnen we ook als een jonge club aan. Met sommige mensen met veel ervaring, maar de meeste mensen met heel weinig ervaring. En eigenlijk, die eerste dagen van dat festival, we gingen hartstikke nat. Want we hadden eigenlijk niet de ervaring om dat goed te kunnen. We liepen achter de feiten aan, er brak iemand een been. Er waren 200 vrijwilligers te weinig. Ja, we lachen er nu om, toen lachten we er niet zo hard om. 200 vrijwilligers te weinig. Ik weet nog, wij sliepen als soort van kernorganisatie 7 uur in 4 nachten. Dat is ook heel onverstandig. Dus we liepen achter de feiten en we gingen ook later open op zaterdag, want het terrein was nog niet klaar. Er moest nog een strontkar door het publiek heen zo'n beetje. Dat was niet leuk. En toen werd een noodweer voorspeld. Noodweer. In België was een festival, er waren 2 mensen overleden uit de bliksem. Oh ja. Dat is niet cool. Dus je weet, nu staan de knikker. Nou, dan heb je een veiligheidsteam met zo'n festival. Daar zitten mensen van de politie in en de brandweer en de gezondheidsdiensten. En iemand van de gemeente en iemand van het festival zelf. En dan ga je scenario's maken en ga je nadenken wat gaat er gebeuren als die onweerswolk hier naartoe komt. En er was eigenlijk maar 1 scenario die in de praktijk moest worden gebracht en dat was ontruimen. Nou, ontruimen met een festival met een paar duizend mensen en dan uren dicht moeten misschien wel. Ja, dan denk je, fuck, dit is het. Dit is gewoon afgelopen, we gaan gewoon failliet. Dit is echt super waardeloos. En we hebben die ontruiming gedaan. Dat was echt ongelooflijk heftig. Want ga maar eens een festivalterrein ontruimen van 2000 man. En je hebt dat nog nooit gedaan. En de politie bemoeit zich ermee. En de brandweer bemoeit zich ermee. Dus je staat er echt stijf van de adrenaline en onzekerheid eigenlijk. Net zo'n festivalterrein ontruimd hebben. Dus je hebt al je betalende bezoekers zeg maar, naar buiten gebracht. En je denkt, oh fuck, weet je, dit kan wel eens afgelopen zijn. En toen kwam jij het trein oplopen. En ik weet niet of jij je dit nog kan herinneren. Maar je zei, ik ben net terug van vakantie. Ik heb gehoord wat hier is gebeurd. Kan ik wat voor jullie doen? En dat was zo fijn. Ik krijg er nog steeds een beetje kippenvel van. En toen dacht ik, ja, dit is een goede burgervader. Dus dank je wel nog daarvoor. Dat heb ik nu deze maanden meer. Dan denk ik, als je mij 5 minuten geleden had gevraagd wat toen gebeurd was, had ik dit niet kunnen navertellen. Maar nu het vertelt, komt het terug. Hè? Ja, dat is grappig. Ja. Dus ik heb toch wel 2 leuke maanden voor de boeg nu. Want het zijn leuke ervaringen. Ja, dan kom je een oud krantenknipsel tegen of zo'n verhaal. Dan denk je, oh ja, zo staat het ook alweer. Ja. Het is tegelijkertijd het bewijs dat ik niet zoveel hoef te doen. Want jullie hadden al dingen geregeld. Jij had al die adrenaline en die stress. De politie, je noemde ze. Mijn ambtenaren, bijvoorbeeld Claire de Jong zal het zijn geweest. Ja. Die had mij gebeld. Moeten we ontruimen of niet? Ik zeg, ja, laten we maar geen risico nemen. Dus ik wist het. Ik wist, ontruimen is better safe than sorry. Want als er ook iets misgaat. Want dan had je inderdaad ook in andere festivals waar het allemaal misging met onweer en bliksem. Dus het enige wat ik hoef te doen is dan er naartoe gaan. En laten blijken dat ik het weet. En ik heb jou door te zeggen, kan ik nog wat doen? Heb ik jou bedankt. Want jij hoefde niks meer te doen, je had het al gedaan. En dat heb ik wel geleerd als burgemeester in dit voorbeeld. Maar ook, ik mocht een keer een buurthuis openen. En toen was ik hier pas. En die mensen hadden het buurthuis zelf natuurlijk grotendeels opgeknapt, zelf geschilderd, noem het dan maar op. En toen kreeg ik een fles wijn en een prachtige bos bloemen. Niet zo eentje van de Shell. En toen dacht ik, ja, maar ik heb niks gedaan. Dus waarom kreeg ik dat nou? Dus ik gaf het terug. Ik zei, drinken jullie die wijn op bij je volgende bestuursvergadering? En toen waren ze bijna beledigd. Want ik kwam natuurlijk niet als Vertje Kronen vertellen, maar namens de samenleving, Amsketen om. Ja. En dat is dit voorbeeld ook. Kennelijk is de rol van de burgemeester inderdaad. Om dan te zeggen, jullie hebben het goed gedaan. Kan ik nog wat voor je doen? Dat hoeft eigenlijk niet, want jullie hebben het goed gedaan. En dat is wat ik iedere keer heb gemerkt. Ik hoef niet zoveel te doen. Af en toe een beetje bijsturen. Dus ja, ik herinner me. Maar dan gaan die Friese het zelf verder wel doen en die Leeuwarders. Dus jullie kunnen zoveel zelf. Sjoerd, toch nog even het knuffelverhaal. Ja, nee, ik moet nog in je hoeft niet zo heel veel te doen. Ik herinner mij ook een overleg op de Blokhuispoort met de minister van Cultuur, destijds Jet Bussemaker. En die zei over Vet toen hij wegliep, ja, dat is dus de meest bellende burgemeester van Nederland. Dus ik hoef niet zoveel te doen. We hebben net gehoord dat het er altijd wel een goed verhaal was. Dat zal ik niet ontkennen en ik mag niet meer bellen op de fiets. Dat is ook weer zo. Ja. Maar die knuffel was heel leuk toen we de eerste ronde hadden van de jury. Hè? Die bijeenkomst waar ook dan Tjebbe Hettinga was enzovoort. Toen kwamen we terug en we hadden natuurlijk daar net gehoord dat Utrecht en Den Haag eruit waren. Die wethouders zaten te huilen, want die wethouders hadden natuurlijk met geld en de gemeenteraad en die hadden verloren. Van Leeuwarden nota bene.
Maar goed, toen kwamen wij terug en toen was de Blok en Sport nog lang natuurlijk niet verbouwd. En toen hadden jullie een tent georganiseerd op het binnenplein. En toen kwamen wij natuurlijk net zo enthousiast als hier uit de auto. En de eerste die bij de ingang stond was Sjoerd. En toen kreeg ik een warme knuffel. En als Sjoerd je een knuffel geeft, dan ga je... Dat is een knuffel. Ja, en als verrassing... En toen ben ik 3 dagen niet onder de douche geweest. Dames en heren, ik kan heel vrolijk mij dat als verrassing stiert, als het voorbij is, Sjoerd bij de uitgang en krijgt iedereen een knuffel. Sjoerd Boomsma, bedankt. Ja. Voordat we naar de muziek gaan, Marianne, waar bist daar? Marianne stiet aas en daar nog even. Jim krijgt aas de koers. Als je hem zei van, je zit hier in die site, ik ben net vregen, maar ik wil nog graag even wat zeggen. Je dan tijdens de muziek even naar Marianne toe, dan krijg je nog het woord om nog even iets onder de Borgmaster te zeggen. Open mic, zo gezegd. Maar daarom eerst weer applaus voor Reina. Ik verwacht nou alle zijstafels onderbaar, meisjongens, op deze feestelijke joen. Ek dit versje kunnen we alle jaar. Applaus voor u zo lauwerter nachtegaal Reina. En we mogen die handjes natuurlijk heen en weer doen, hè. Je kunt ook vast oefenen met het zwaaien naar de burgemeester, als je weggaat. Through the storm, hold your head up high, and don't be afraid of the dark. At the end of the storm, there's a golden sky and a sweet silver song of a lark. Walk on for the wind, walk on for the rain, though your dreams been tossed or blown. Walk on with hope in your heart, and you never walk alone. You'll never walk alone. Walk on with hope in your heart, and you never walk alone. You'll never Dankjewel. Reina, fantastisch. Jongens, het blonk fantastisch. We aas nog één versje. Ik vond echt de hipsters die een heel leuk mij. Maar neem een voorbeeld aan Sjoerd. Die zwaaide de hele tijd. Dus fantastisch. Wie er nog meest iets zegt? Ik wil nog graag nog even de koers pakken om nog even iets te zeggen in de burgemeester. Ja, of een vraag stellen willen of iets oorzezen willen. Ken alle gen nog.
Net al een keer tegelijk. Kind namelijk no. Nee, iedereen is tevreden. Oh, wacht. Ja, nou ja. Nou, dan kom ik er aan. Oh ja, nou kom. Kom er aan. Ho, ho, ho. Ja, nee, ik hoor hem zelf even beter als het net slim is. Nou, je bent 11 jaar burgemeester. Even staan alsjeblieft. Oh, oké. Jongen. Je bent 11 jaar burgemeester geweest. Ik vind dat je niet heel erg verouderd bent. Dat is echt heel knap. Nou, wat vergroot u. Mogen we nog wel even weten hoe je heet? Wat zeg je? Wie je bent? Ik ben Jannie. En Leeuwarden. Nou, Leeuwarden, ja. Fantastisch. Nou, die kan je in zak steken. Meer opmerkingen zoals dit, want dit is natuurlijk ook prima. Zijn er nog andere mensen die graag over zijn uiterlijk een compliment zullen maken voor Vert? Hele leuke nieuwe bril trouwens. Al een tijdje, maar goed. Wellicht straks nog, ik kan hem ook nog even de kinderen aan even oorzitten. Wij gaan naar het volgende. We hebben altijd poëzieën in Iepen Up Live. En ik ben super grutsk, dus ik wil echt een grut applaus, want we hebben hier de dichter van Friesland die een speciaal stikmaker had. Hopelijk wordt het echt nog. En dan gaan we samen een werkje oerzet in het Leeuwarders en in het Hollands. En ik heb er een mooi boekje van meidje. Maar het regelt nog even bij Sjoerd Feitsma, de wethouder van cultuur. Dames en heren, applaus en aandacht voor Eeltje Hellinga. Ja, dat komt wel klaar, maar altijd romhertige Feitsma. En de vertaling die is nog in het Leeuwarders. We dienen er aan verder, maar dus we binnen onderwijs, burgemeester. Ik lees hier het gedicht, maar de titel, Wat wier is, dat werkt. En het is van het afschiet, dat zal duidelijk wezen, van burgemeester. En dan lees ik alle namen, Fernandes, Johannes, Maria, Vert, Kroon. Wat wier is, dat werkt. Waar wie sa gek en zet als bestuurder hemzelfs in het diepst van een crisis, aan het roer van een staat, plegen en narren, droeg misdied, doop en werklezens. Waar wie sa gek en hadden gek, maar het oud galgelappers wordt. Het is niks, het wordt niks en het zal ook nooit wat worden ook. Hij kwam van Oerdediek. Koe hudder rekenen en cijferen als ooit God telekoe. Hij vierde zoon van Troelstra en Vondeling. Hij babbelde los wat vast ziet en zette naar oud-pragmatische wetten, wat weer is, dat werkt, meer als daarbij een provinciestaat op de wereldkaart. Broer van Eberhard en Cohen stapt vadertje Vert, maar een telefoon hem haast onder het eer vastplakt zit, maar het wut van Geert Mak op een boese de Emmadel. Spint en spant, bereikbaar en beschikbaar voor Jan en alleman, zien lienen om de wereld heen. Neemt Matagaris plak, zien Lieds Amsterdam. Nee, zijn wut is net woest of wild, likes dat van Jan Slauerhof. Zet er ek een orenziel had als die van die almaar vereerde skipsarts. Want, vreeg je hem, heer Ferdinand, waar is de knapste vrouw op Iert? Nee, je eigen vrouw even net mooi telt. En hij stelt in Zeno's geest, mijn vrouw, het allereerst. En het komt, als een slag, bij nacht. Bron, die sammer een meisje deerdocht. Zat soms iets een betieze persoon, staf voor nacht, de staat zijn vrijheid, een mes in een reg stekt. Een onverschillige God, de rin van tijd, donker en stil, lik als de potmarges zien streem, wilst de hagebeem bloeit. Mooie is het nou. En achter de grote tjerken en bij de put, dat een laan in een oude angst voor de oor en het oren ooit een zondebok vond, wiest een burgemeester bij het bedenken van de deren, maar jocht op de driegende echo van een tjuster verliene de boreale winnen. Fatumba oer zong ik onder de reuzen, maar de blauwe gitarist
in het vaste plak ben ik Europeaan. Ik zong naast de Daphnes, de Griek en Antilliaan, Liekeloed, ik van Kick-Out, Zwarte Piet. En ik speel je in het spoor van Prince, zijn Purple Rain en schiet op elke nationalist. Lik op maar de doeker, het famke en de hoen, maak het vadertje vert voorbij het station zijn eigen reuzen stappen. Bebabbel het, al beljend, zijn deals van de stad en bestelt in het voorbijgaan Old Boys Network Never Dies, hem zelfs een plak als kadiezer in de kamer. Waar Wisagek en zet als bestuurder hem zelfs in het diepst van een crisis aan het roer van een stad plegen en narren, droegen te volle ondoop, jermoed en werklezens. Waar Wisagek en Hadegek maar het oud galgelappers wordt. Het is niks, het wordt niks en het zal ook nooit wat worden ook. Ik dank jullie wel, vooral burgemeester. Heel mooi. Heel veel herkenpunten. Ja. Eeltje, Eeltje, hartelijk bedankt voor deze fantastisch mooie bijdrage. Daar hier ik dan weer piekenvel van. Vet. Als burgemeester had iedereen altijd een mening oer je en iedereen weet wel wat je wil of net zijn of wat je wil of net fine zullen. Is het soms ook een eenzaam beroep? Want je zit uiteindelijk daar toch als enige op je kamer. Nou ja, als ik, je moet soms alleen een beslissing nemen. Hè? Ik noemde het voorbeeld van die hond bij de reuzen. Maar dan heb je natuurlijk van tevoren al met een enkeling gebeld of gepraat. Dus dan weet je wel, die wil dat niet. Ja, op een gegeven moment, we zijn een polderland, dus dan accepteert iedereen. Even dan net het bestuurlijke werk. Maar is het wel eens gewoon dat je denkt, is het wel eens een eenzaam beroep? Nou, dat is eigenlijk gek. Het is nooit eenzaam, want ik kan nergens lopen zonder dat mensen mij kennen. Dus ik ben nooit alleen. Dat is ook dat gaat wel een zekere bevrijding opleveren voor mij, voor mijn vrouw ook, als we hier dadelijk weer in Haarlem wonen, want ik ken niemand. Want dat vond jouw vrouw net zo leuk? Nou, ik ook niet altijd. Ik vind het helemaal prima. Mensen gaan nooit tegen mij schelden of zeggen dat het verschrikkelijk is. Tegen mijn vrouw ook helemaal niet. Maar het is ook prettig als je in een restaurant zit en mensen gaan niet tegen je aanpraten. Dat is gewoon omdat je privé hebt. Daarom heb ik in mijn eigen huis nooit mensen binnengelaten. Dus je voelt eigenlijk wel wat meer eenzaamheid eigenlijk? Ja, in die zin wel. Zin wel. En, maar ik heb me nooit eenzaam gevoeld. Mijn vrouw trouwens ook niet. Mijn vrouw is ook 12 jaar lang hier heel gelukkig. Zit in koren, heeft op school gewerkt. Maar ze had haar eigen naam. Dus het duurde soms wel 3 jaar voor iemand door had dat ze van de burgemeester was. Ja. En dat is ook helemaal niet erg. Mijn vrouw is hartstikke blij en tevreden dat we hier gedaan hebben. Ja. Wat wie de moeilijkste tiert? Dat je echt dacht van verdorie, ik ben een dood op. Ik heb geen zin meer. Nou, dat kan ik me niet zo goed herinneren dat ik die moment heb gehad. Want ik herstel altijd wel snel van als er iets gebeurt. Maar het zijn natuurlijk die heftige momenten, vooral in de voorbereiding van een gevaarlijke voetbalwedstrijd of een evenement waarvan je denkt, dat kan ook maar misgaan. Niet alleen omdat er te weinig mensen komen, omdat het spannend kan zijn, openbare veiligheid. Maar dat als je het goed hebt voorbereid, je hebt zoveel goede mensen in je eigen gemeente, bij de politie, brandweer enzovoorts, dan ben je niet zo zenuwachtig. Want die mensen die adviseren je en dan gaat het goed. Ja. Wat hiest oorsdwaarmatten? Waar heeft spiet van? Nou, wat ik dus nog steeds heel moeilijk vind, is de discussie die hier geweest is. Het werd ook net in het gedicht even aangestipt over de Zwarte Piet discussie. Ik kon daar niet te veel aan doen, want het gebeurde niet in Leeuwarden, het gebeurde daar bij Heerenveen. Het was een rechtszaak, ik mag niet een uitspraak doen tijdens een rechtszaak voordat dat allemaal loopt. Maar soms dacht ik wel, ik ga ook wat roepen. En wat voel je nou steeds? En nou ja, ik vind dat, hier moet je over praten. Zwarte Piet is nu al niet meer dezelfde dan vroeger. Want toen ik jong was Zwarte Piet de boeman. Nu is het een kindervriend. Maar zelfs Sinterklaas was vroeger een boeman. Nog maar 20, 30 jaar geleden moest je op schoot bij Sinterklaas. Dan ging je in het boek kijken en dan kreeg je straf als je niet deed wat er gebeurt. En dan moest je naar Spanje. Zelfs Sinterklaas was boeman. Dat is al lang niet meer zo. Dus we moeten Sinterklaas en Zwarte Piet blijven veranderen.
Want we moeten ook erkennen dat als jij een zwart kindje bent en je wordt gepest, haha, Zwarte Piet, dat is ook verschrikkelijk. Dus eigenlijk CCO... Dat moet een gesprek plaatsvinden. Ik heb over die gesprekken nu ook zelf gevoerd. Op weg naar, hier in november, op weg naar Grauw, met Sint-Pieter. Ook met Jerry Afrij heb ik ook over gepraat. En als je met hem praat, dan vind ik dat hij ook een paar punten heeft die kloppen. Maar ik vind ook de mensen die zeggen, ja, maar het is onze traditie, die hebben ook een beetje gelijk. Ja, en dat moeten we uitkomen. Ja, maar daarvoor zijn je, ik vind eigenlijk wel dat Sinterklaas Zwarte Piet veroordeelt. Maar en met Zwarte Piet veroordeelt dus de kleur. Maar als je het maar samen doet. Maar het is nu gepolariseerd, dus als je nu Zwarte Piet verandert, dan zegt de ene groep, ik heb gewonnen, en de andere heeft dus verloren. En als je hem niet verandert, hetzelfde. Dus, en ik wil niet de oplossing, want het moet juist uit de beide groepen komen. En dat gaan we ook doen. Hè? Ik heb nu alweer een gesprek gehad een paar weken geleden. Ik heb ook gezegd, dat hebben ze ook allemaal gezegd, zowel in Grauw als hier. We moeten juist nu die gesprekken voeren en niet de laatste 2 weken. Want dan kan helemaal niemand meer naar voren of naar achter. Maar in augustus is het moment dat je net meer burgemeester binnen. Ja. Ben je burgemeester af. Is het dan makkelijker om te zeggen, ik vind dat Zwarte Piet veroordeeld als burgemeester? Want ik proef ik heb altijd alles gezegd, wat je zegt, dat je eigenlijk wel kleer binnen maar Zwarte Piet. Ik heb 5 minuten geleden al gezegd dat ik verander Zwarte Piet niet, maar Zwarte Piet verandert zelf. Altijd. En Sinterklaas zelfs ook. En of het nou veegpieten worden en half of helemaal, daar ga ik niet over, hoeft ook niet. Maar ik denk dat steeds meer mensen denken, dat blijkt uit enquêtes ook, voor jongens houden mee op. We gunnen allebei hun visie. En we moeten natuurlijk wel erkennen dat we ook heel veel fout hebben gedaan. Hè? Want we doen allemaal zo trots op ons eigen land. Maar we hebben natuurlijk in Indonesië en noem het maar op, vreselijk huis gehouden. Dat mag ook wel eens gezegd worden. En ik heb dat ook een beetje gezegd natuurlijk tijdens de jaarlijkse herdenkingen in augustus. We hebben altijd een hele grote herdenking in Leeuwarden, in het park, voor de India-herdenking zeg maar. En dat is natuurlijk even verschrikkelijk. Er zijn mensen die daar nog gevochten hebben, of hun ouders, vaders. En die hebben daar dingen gedaan waarvan denken achteraf, nou hadden we beter die kunnen doen. Maar dan moet je toch die mensen niet de schuld geven, want die deed dat in opdracht van de Nederlandse regering. Ja. Maar je moet het wel bespreekbaar maken. Ja. Dus even resume, ik vreeg wat wie heel erg moeilijk. Dus heel erg moeilijk wie eigenlijk dat je stil oerwijzen moesten. Ja, precies. En maar vooral dat het niet gelukt is om mensen toen bij elkaar te brengen en heftigheid te voorkomen. Overigens, de heftigheid kwam niet uit de demonstranten tegen Zwarte Piet. Er stonden daar op de trappen van het gerechtsgebouw mensen die geweld gebruikten. En daar moest de politie tussen gaan staan. Nou, een ander punt vind ik dat Friesland Zorgverzekeraar te snel of te veel geïntegreerd is in het Zilveren Kruis landelijk beleid. Want? Nou, daardoor is Friesland Zorgverzekeraar een stuk van zijn zelfstandigheid nu kwijt. En moeten we dus voor een deel de Friese zorg aanpassen aan de normen in de rest van Nederland. En waarom is dat niet goed? Omdat we hadden met Friesland Zorgverzekeraar, het is nog niet helemaal weg natuurlijk, maar we waren goed bezig met preventief beleid. Want natuurlijk moet je iemand het best helpen als hij ziek is, of in het ziekenhuis. Maar veel kun je voorkomen. Levensstijl, eten. Gym op school, alles waren we mee bezig. Zorg dichter bij huis. En nu moeten we opnieuw... teken aan de wand dat ze dus morgen ik de namen veroordelen. Hè? Dus, dat heb ik gehoord, maar ik weet niet welke naam het wordt. Maar het zal niet meer Friesland Zorgverzekeraar zijn. Nee. Daar had dus de telefoontjes in Den Haag net geholpen om dat te voorkomen. Daar gaat Den Haag ook niet over. Daar gaat het Zilveren Kruis over, Achmea. Die heb ik wel gebeld en daar ben ik ook geweest. Maar het helpt niet altijd. Nou, er is, de discussie kunnen we straks nog even vieren, maar het maakt het wat los. Ja. Wat zou je graag nog een keer oernijdwaan willen? Overnieuw doen? Nou, alles. Mooi, dan hebben we dat gehad. Ja, nee, wat wil je nooit meer doen? Nou ja, die dingen die ik meemaakte, die ik noemde, van zo'n jongen op straat, Niels, van dat soort gewelddingen, dat wil toch nooit niemand nog een keer meemaken. Nee. Maar het blijkt natuurlijk zo, ook dat zag de rest van Nederland. We hebben natuurlijk toen laten zien na die brand, dat je daar samen op kan reageren. Dat je samen, het was dus een van de eerste doorbraken in Nederland met, op het moment dat de brand plaatsvond, dat er enorm op websites, je was zelf bij betrokken, hoe heet die ook alweer? Met Suksewat toen. Met Suksewat was dat, ja. Toen waren we nog, dat is leuk, waren we nog bij Umberto Tan. Ja, en sindsdien zijn de kijkcijfers nee, bij Umberto Tan. Toen wij er waren, dat was de laatste hoogtepunt. Ja, inderdaad. Nee, klopt. Nee, maar daar heb ik van geleerd en daar heb ik ook aan veel andere burgemeesters verteld. Als er zo'n brand gebeurt, dan gaat dat natuurlijk nu zo razendsnel. Want binnen seconden was Suksewat in de lucht. En Suksewat had toen 3-4 rollen. A, waarschuw mensen, blijf uit de buurt. Gevaarlijke rook. 2, loop niet in de weg aan de hulpverleners.
3, heeft iemand spullen? Want die mensen zijn hun huis kwijt. Heeft iemand een laptop of waar kan je slapen? En het derde, met elkaar emotie delen. Shit, wat erg is dit? Wat gebeurt hier? Ja. En dat kan geen ander medium zo snel doen. En ook nog opsporing, hè? Van die jongen, waar zit je? Meld je. Want in het begin wist hij natuurlijk niet waar hij was. Ja. En misschien zat hij wel ergens anders. Ja. Trouwens, even terug het compliment. Soms gebeurt het ook wel dat gemeenten zeggen, hoor die stil, scroll dat net op, doe dat net. Maar het vertrouwen wie dat wij net aan het escaleren, wie we aan het de-escaleren. Ja. Dus kudos daarvoor. Ik ren even die kant op, want ik ga even praten met Gitte Brugman. Die sloept hier al de hele tijd om mij de camera. En waarom is dat? Zij is fotograaf, maakt het zelfstandig werk, maar fotografeert ik voor de Louter Kranten. Schroot ik wel voor de Louter Krant, een column in de Vreed, hij misschien wel een sjoen. Gitte, kom erbij. Ik moet even wat Austen horen. Ik ben Fast Change bij de krant, ik werk hier daar 3 dagen. Oh, je Fast Change bij de kranten. Gitte, maak eens nog foto's en volgens vert. Ja. Nogal intensief. Pak de microfoon ons maar even in de hoorn, dat is misschien wat makkelijker praten. Hartstikke idee, ja. En nog even het draadje erom weg. Helemaal klaar, weg hiermee. Hartstikke idee, ja. Hij doet het. Hij doet het. Door volgens hem nou. Ja. Maar dat is er nou aan het eind van zijn werkzame bestaan als burgemeester. Maar het heeft ook aan het begin dien, hè? Ja. Ik doe aan het eind van de derde jaar, het laatste jaar van de fotoacademie, ga ik volgen, naast mijn werk. En ik hier een afstudeeronderwerp nodig. En toen dacht ik wil iets hebben wat heel dichtbij is en wat ik lange tijd volgen ken. Ja. En toen weer krijg bekend werd dat vet Wagemeester werden zo van Ljouwert. En toen had ik hem vregen. Ja. En nou dus weer, dus het cirkeltje is roem. Ja. Toen heb ik wat foto's mijn naam, de geven wij Sjen, die verkiest nou Sjen daar. Wat zullen we hier? Nou, dit is de voorkant van het boekje wat ik maak. Daar staat de titel op. En het is een van de foto's die Ben niet ziet. Hier is juist vet heel hut uit een tent erin. Naar de taxi, of zien dienstauto, die daar te wachten staat met riem chauffeur. En daar wie krijgt naar je molen en moenen, iepenen, wie koopmansmeel. Ja. En dat staat hier bij. Nou, de volgende. Dit is de werkgever van de burgemeester in het Stadhuis. En het is in de eerste per weekend van zijn ambtstermijn. Wie hij dat huis waar hij wennen zo op elkaar wie doen nog niet kleer. En hij en zijn dochter wennen 10 uur bij het Stadhoudelijk Hof. En ze eten dan wel eens gewoon op kantoor een magnetronmaaltijd. Ja. En daarom sjos dus dat Elin, zijn dochter, boerenkool eet en hij nasi. Ja, nasi en een lekker flesje Amstel. Ja. Ja, en hij zei het zelfs altijd van, nou, de mensen, deze foto had ik in de kranten staan. Ja. En hij zei, nou ja, de mensen die zeggen gelijk van, nou, de burgemeester doet het net duur. Nee. Hè? Dus. Waar ben we hier? Dit is een bijeenkomst in Grauw, meen ik nog, in het aquavarium. En de man die daar stiert, dat is Ed van der Beek, die wie doen nog directeur of interim directeur van de NOM. En ze had hier ook iets provinciaals. En nou ja, het vet is daar net in hard rommelen als een van de deelnemers aan de discussie. En die eerste 3 foto's die ze nou zien, er komt nog een. En dat weer in de 4 foto's die ik uit de hele Riege looked heb van die moeten mijn eind op de expositie te zijn wijzen. Want die zijn voorbeelden van wat hij al hier dier. Dus iepeningen, heel soort vergaderen. Nou, maar ik privé dan, maar dan... Ja. Nou ja, En wat zullen we hier? en dit is dan zo'n iepeningshandeling, die wie een galerie in de Lietse Heegstritten. Die heet eigenlijk Kleine Hoofdstraat. En die wilden iepenen en ik hoopte eindelijk op dat lintje. Ja. Want ik denk dat een burgemeester wel een lintje terugknippen. Dat wie, ik was samen die foto weer helemaal misleren en zie je nog een oren iepeningshandeling en dat wie dit. Daar komt een liets doekje naar beneden en daar had hij zijn handtekening op zetten. Nou ja, en dit is een heel lullig bordje voor de kop. Ja. Maar het was gewoon een grappig moment dat Ja. kijk precies. Ja. Nou, dit is het oude skier van het Tweede Kamer, dus ook kreeg hij een lintje. Ja, en deze foto, wat doet hij hier? Vert, ben je eigenhandig een drugslab aan het drugsafval aan het opruimen, of wat is het? Nee, het is hondenvoer. In zijn linkerhand had hij nevens mij een zak hondenvoer. Dit is, doe er nog een iepening, zie je het in zien. Nou ja, schutting kan ik net nemen, in de heg. Dan nou is hij dicht. En die kant, dit is gewoon misschien hoe is de burgemeester dat zelfs in Wartschip om de hoek bij de Albert Heijn. Oh, dat is even sneller bij de voordeur. Ja. Dwars door de Haag. Nou, bij de achterdoor. Juist. Ja.
Nou ja, een burgemeester belt een soort, dat hebben we al neemt. En ik had dus hem in heel soort verschillende posities en plakken werd hij aan het bellen is. Dit weer op het WTC, weer een grote conferentie over solar energy, zonne-energie. En nou ja, toen kreeg hij een telefoontje wat kennelijk belangrijk was. En hij kon het, hij zocht even een plakje waar hij even rustig zitten kon. En dat wij het restaurant en die dames die zitten een beetje omhandig. Links was een beetje van, wat moet die man hier? Maar hij moest het even een telefoontje. Vet, hoeveel zeeltjes hast u van het sjoen in Friesland? Nou, ik ben gauw klaar als je zegt hoeveel zaaltjes ik niet heb gezien. Ja. Maar dat is ook heel leuk, hè? Want dit zijn de momentjes voordat je moet naar binnen doen of daarna. En ik vond het leukste altijd overal naar zaaltjes toe te gaan. Want dan hoeft niet iedereen naar het stadhuis te komen. En dan leer je heel veel natuurlijk van mensen. Ja. Overigens mag wel even applaus, want zij maakt hele mooie foto's. Hè? Want je ziet, het gaat natuurlijk om mij. Maar dit plaatje met die dames die ook rustig wachten. Straks moeten wij de koffie inschenken, we zijn er klaar voor. Dus zij is terecht cum laude afgestudeerd. Toen toch op dit? Ja. En die foto met mijn dochter, dat is zo grappig. Die heeft toen ook in de krant gestaan. Hè? En iedereen reageerde er zo positief op. En dat is zo grappig, want wij zaten dus 2-3 weken in het stadhuiselijk hof. Want mijn dochter moest hier naar school. Dus wij sliepen hier 4 nachten. We kwamen maandagochtend, gingen vrijdag weer terug naar het oude huis. En omdat ons huis nog niet klaar was. En mijn dochter ging iedere ochtend om 7:15 of 8 uur op de fiets gewoon naar Pieter Jelles Atlant toen nog. En ja, ze had natuurlijk geen zin om iedere dag in een restaurant te gaan zitten met haar vader. En ik ook trouwens niet. Dus toen dachten wij, we hebben gewoon magnetronmaaltijden in het gemeentehuis. En dan stadhuis. En dat vonden de bodes ook prima. En bij wijze van uitzondering mocht ik alcohol drinken, dus dat is duidelijk. Dat pilsje was voor mijn dochter uiteraard. Ja. Maar die foto was zo ontzettend leuk. En een kleine anekdote. In de eindronde is Gitte nu ook weer bezig. En vorige week waren we even in de Tweede Kamer bij Lodewijk Asscher. En toen zei ik van nou, zij maakt die foto's. En toen had je het boekje meegenomen. En hij pakte dat boekje. Had meteen die foto en had meteen door, wat een leuke foto. Dus dit is een foto met een enorme zeggingskracht. We gaan even verder. Dus dan moeten we even voor u spelen. Voor u. Ja, nog één en nog één en deze. Een hele lege kamer, vet. Ja, dat was de eerste dag dat ik er was. Ja. Dus dat had ik nog niet veel spullen meegenomen. Is er nou nooit meer samen geweest? Nee. De volgende. Ik heb wel inmiddels historisch bureau terug. Ja, dat bureau is verloren. De ketting? Ja, die ga ik er even tussen die, want dit weer eigenlijk in mijn serie. Ik doe het enige moment waarop Ian hem de ambtsketen omhangt. Maar nu ben ik alweer een paar weken op mij in. En er is steeds weer een oor die hem de keten omhangt. Dus nu ga ik zien van, nou, ja, dit is de chauffeur. Ja. Nog steeds dezelfde riemer. En die helpt hem even de boel rechten heen en zo. En dat valt net aan. Vet, wist de ketting wel eens ergens vergeten? Nee, gelukkig niet. Oh. Nou, dan ben je de eerste Leeuwarden burgemeester die er net vergeten is. Ja, de meeste... willen de anekdotes. Ik word liever op een andere manier beroemd. Oké. De volgende. Want als het gebeurt, is het altijd in de krant. Burgemeester is een keten kwijt, hij is gestolen. Dan komen we altijd weer terug, want het zijn vaak grapjes. Dit is geen aanmoediging, ik wil het nog steeds niet kwijt. Dit is trouwens in grauw, want dat is een 70-jarig huwelijksjubileum. Ja, zo is het nu. Ja. Dit is dus, daarom ziet hij er even tussen. Zo is het nou, en wat dus nog oprommen worden. Ja. Het papierloze leven en alleen digitaal op een tablet en telefoon is nog net voor die votlijn. Nee, maar dit ben ik nog speel nu Den Haag. Oh, dus ik van die hebben daar 12 hier steen. Ja. Ook net vet? Ja, maar dan in kast, hè? Dus, ja, dit is heel... In de eerste periode dat ik werd volgen, dat we maar 100-jarigen en we hadden nu al 300. Dus misschien willen we misschien wel ouder nou. Ja, over haar ongeluk. Ja. Dit was vorige week. Ja. En hier, dit vind ik zelf een hele mooie foto. Want hier, dit vind ik zo mooi, er is spanning. Vet denkt, nou, wat mat ik nou? Die mevrouw neemt nog een hapje van de frituur. Ja. Die orenman die het de eigen op iets. Ja, waar ben we hier? Gitte? Dit is een hele lietse veiligheidscamer boven in het Cambuurstadion. Dit wie Aaron Tiesje wie het heet, de wedstrijd no de return van het spelen werd. Ja. Jongens, wat stiert er trouwens? Ja, ik weet het tenminste. Cambuur stiert 1-0 achter. 1-0 achter, ja. Sorry jongens. Maar leuk voor Henk de Jong. Ja. Maar dit is dus, het weer grappig, want ik kwam daar en de Sjostel kreeg net dat Claire de Jong direct nog bij wie. Maar dit is ongeveer dezelfde
leerstelling van team als tolviolien. Dus ik zei, nou jongens, er is direct niks voor horen. Nee. Oh, wist zo direct weg. Vet, wat maakt een burgemeester bij een voetbalwedstrijd? Nou, om te beginnen zie je, dit is dus het kamertje voor de veiligheid. Het is super klein. Dat moet in het nieuw stadion groter worden. Daarachter zie je allemaal beeldschermen van alle camera's die in en om het stadion hangen. Zodat de veiligheidsmensen kunnen zien waar gebeurt wat op de tribune of daarbuiten. Hier links vooraan zie je René van Rijsdijk. Die is begeleider van de supporters, van de F-side ook. M-side. En ja, ik sta hier inderdaad even te twijfelen, want er waren natuurlijk spannende momenten. Ik weet niet of dit was, maar Ja, tijdens wie dat moment dat er een rode kaart valt of Ja. zo, of een penalty of zo. Dus dat wie even wat commotie op het veld en ook op de tribune. Dus daar kist het op de schermen net volgen. kort daarna heeft de scheidsrechter de wedstrijd even stilgelegd, want er waren dus mensen vanuit de tribune tot pal achter het hek. En dat mag dus niet. Dus hij heeft de wedstrijd stopgezet. Als dat uit de hand was gelopen, had hij de wedstrijd afgeblazen. Nou, dat is natuurlijk allemaal drama. Maar Daar ga je niet over, maar je bent natuurlijk wel mee verantwoordelijk als politie, maar vooral ook in het stadion de club zelf, om dat netjes te doen. Bisto bij elke wedstrijd dan? Nee, ik ben niet altijd, maar we hebben belangrijke wedstrijden. Omdat het leuk is, maar ook omdat dan de veiligheid ervoor kan spelen. Het is trouwens inmiddels 2-0 voor de Graafschap. Oh jee. Oh, dan wordt het wel pijnlijk. Ja. Maar als ze dus nog 2 maken, zijn ze... Ja, ze always look on the bright side of life. Ze zijn nog maar Dus dat is... Dat is bij Ajax maar dan omgekeerd. Maar het is misschien ook leuk voor Henk de Jong dat hij volgend jaar dan met Cambuur kampioen wordt. Ja. Gitter, nou hast du zo intensief Bisto bij de burgemeester. Ja, wat denk je dan als jongens thuiskomt? Wat vertelt je dan? Hoe wie die daar? Hoe is die man? Wat zei ze dan? Ja, het is hier weer gezellig. Ja. Nee, maar het is wel heel... ik vind het soms maar... Ik jij wel dingen, maar ik maak het net jaren soms, hè? Ja. En dat is... dus ik kan dat eigenlijk net volgen wat er dan besprutsen is. Maar ik vind het wel heel prettig dat ik gewoon... Maai. En dat elke keer dat gewoon accepteert. En dat de foto's maken worden. En, zo. Ja. En wat gebeurt er nou met de... Want toen is dus tot augustus nog terug, denk ik. 10 juli hebben 10 juli hebben we omrekenen naar 1 april. Ja. Dus ik ben 1 april begonnen en ik ren dan om 10 juli mei. En wat gebeurt er dan met die foto's die je dan maken hebt? Nou, daar zal wat van in de kranten komen. En het HCL heeft tolviolien exposeerd met de eerste serie. En die had ik al interesse toont. Dus daar zal waarschijnlijk een expositie van komen. Hartstikke mooi. Applaus voor Gitte Brugman. En Gitte gaat nog even terug mij fotograferen. Want vet die veiligheid, want Cambuur kan dus nog steeds winnen, want ze zijn nog maar kreeg begonnen. Maar Ze hebben ze op de helft, hè? dan zei dus Jebber van Jonas in mij van ja, daar ben we dus nou mee bezig. Wat als ze winnen? Want dan komt er de wedstrijd en een huldiging en dit en dat. Ja, hoeveel kopzwaarden hast u eigenlijk van bijvoorbeeld zo'n voetbalclub? Nou, best veel, want om te beginnen, ook hier geldt weer, dat wordt allemaal door de mensen zelf gedaan. Dus de club, de politie, de brandweer, de ambulancedienst en mijn eigen veiligheidsteam, die overleggen al met elkaar. Dus die hebben ook morgen om 10 uur alweer vergadering, als ze doorgaan. En die weten nu al, want dat hebben ze vandaag al besproken, stel dat ze doorgaan, dan hebben we volgende week weer een wedstrijd, dus zaterdag en dinsdag. En als je dan wint, dan zit je weer in de eredivisie. Dat is toch wel bijzonder. Mm-hmm. Dus er liggen nu al plannen klaar van als dit, als dat. Want als je dan weer een huldiging wil hebben, bijvoorbeeld op de Oldenhoofskerkhof, wat ze dan ook hebben gehad, ja, dat kan je niet in een dag organiseren. Dat kost een paar dagen. Soms gaan dingen ook heel snel, want wat ik me nu ook weer herinner, toen bij die aanslag op Charlie Hebdo in Parijs, toen was 's avonds, hoorde ik op televisie, maar pas om 10:30, dat in Rotterdam, geloof ik, gingen ze een demonstratie doen. Voor de vrijheid, tegen de aanval op wie dan ook, op de persvrijheid. En toen dacht ik, misschien kunnen wij dat ook. Want dan kunnen we ook hier met elkaar de goede strijd voeren. En dan bel je dus met in dit geval bijvoorbeeld Jan Stieber of zo. En dan zeg je, kunnen wij morgen om 5:30 ook zoiets doen? Dat is de evenementencoördinator. Dat is de evenementencoördinator, die achter heel veel van die evenementen organiseert. Samen met Jan Gaastra, maar met veiligheidsmensen. En zei, ja, als je dat wil, kan het morgen. Want dan kan het daar en het kan daar. En dan moet er gewoon een vrachtwagen doen. En dan kun je achter op de vrachtwagen staan. Dan heb je een podium. En toen dacht ik, nou, dan gaan we dat doen. Dus dan doe ik een Twitterbericht van, zullen we morgen dat ook om 5:30 doen? Dit is uniek gebeuren. En dat werd tussen 11:15 en 12 uur 's avonds, ik geloof 200 keer geretweet. Een record voor mij. Maar omdat kennelijk iedereen het idee had, hé, dat is een goed idee, demonstratie, ik ga het retweeten, kom ook er naartoe, enzovoort.
En dat is grappig, want vroeger had je dan moeten zeggen, dat kan niet morgen, want we moeten eerst de krant bellen en dan moet het in de krant en de omroep en dan duurde het 2 dagen. De krant was trouwens wel heel snel, want die had het op de voorpagina, terwijl het s'avonds pas 11:15 werd besloten. Dus op de voorpagina stond wel een heel klein berichtje. Kijk, dat kunnen ze dan toch Maar wel. dan zie je, daarom moeten we de oude en de nieuwe media samen blijven benutten, hoor. Dus ik bedoel het helemaal niet negatief. Maar dat zijn toch leuke dingen, dat je gewoon met z'n allen de ervaring hebt om iets te organiseren en ook wel spontaan en snel. En Dan gaan we nou even naar een oorlogssnelle vrouw, die het een soort organiseert. Boukje de Vries, bekend horecafiguur uit Lauwert. En ik horeca Lauwert en horeca Friesland actief West. En belangenbehartiging, kroegbaas van Paddy O'Ryan, die Ierse pub. Ik zie, wil nog even wat Tino Sezen. Ja, vet. Ik had een heel verhaal, maar toen wist ik nog niet dat het zoveel over de brand zou gaan. En wat ik eigenlijk nu wil mee beginnen, is je persoonlijk bedanken voor datgene wat er in die directe periode daarna allemaal is gebeurd. We hebben uiteraard heel veel contact gehad, en zowel bestuurlijk als persoonlijk. Maar ik denk dat weinig mensen weten hoe met name jouw telefoontje en wat er toen met ons gebeurde, ons geholpen heeft. Dus daarvoor nog dank. Daarnaast, je hebt het over de ambtenaren. En vanuit Leeuwarden merken wij inderdaad dat die cultuur heel erg aan het veranderen is. Maar mijn oproep aan jou is speciaal. Ga naar Den Haag en leer ze daar dat ambtenaren niet ieder initiatief wat vanuit de burgerij komt of vanuit de ondernemers komt, gelijk doodgegooid wordt met bureaucratie en regelgeving. Ja. En luister naar wat jonge mensen ons te bieden hebben. Wij merken dat met name als we de brain drain willen tegengaan, we ruimte moeten maken voor initiatieven van de jongeren. En dat heeft Leeuwarden heel hard nodig. Het verandert hier, stap bij stap. Ik bedoel, culturele hoofdstad, een prachtig voorbeeld. Leeuwarden Ondernemersfonds kwam ook gewoon als burgerinitiatief. Maar we merken aan de andere kant ook dat er nog steeds een reactie komt vanuit de ambtenaren van, ja, nee, dat kan niet, of dat hebben we niet, of dat doen we niet. En ik denk dat we dat moeten veranderen. Ja. Even een reactie. Dankjewel, Boukje. En nog even, Boukje, jij begon over de brand, want ook bij de brand ben jij ook jouw huis kwijtgeraakt, hè? Ja. Ja, vandaar. Maar je woont er inmiddels weer. Ja, nee, maar dat is helemaal geregeld. Maar ik bedoel, ik was me even niet bewust dat dat zo te sprake zou komen. En onwillekeurig krijg je even die verkramping van, oh ja. Ja. Maar Ja. ik bedoel, daarvoor echt dank. Dus, Nog even over de ambtenaren. Nou ja, die is wel bijzonder. Ik ken de Boukje natuurlijk al lang voor die brand. Want ze was toen ook nog voorzitter van de horeca in Nederland, in Leeuwarden. Dus altijd actief in overleggen. Ook om meer ruimte te vragen enzovoort. Dus je houdt vol. En ik kom nou letterlijk dagelijks langs jouw café. En ook het oude café trouwens vroeger al. En soms sta je dan keurig al 's morgens om 8:30 of 9 uur als ik er langskom de tafeltjes en te poetsen. Dus dat is altijd het leukste, hè? Als je in de stad woont en mensen zeggen altijd, waarom ga je altijd op de fiets? Nou, voor dit soort dingen, want dan kom je mensen tegen, of lopend. Maar, en ja, daarom kende ik jou ook al bij die brand. En dat maakt het natuurlijk ook weer altijd, een brand is een brand, maar het gaat om mensen die dus daar weer opeens dan hun hebben en houden even kwijt zijn. Maar jullie hebben natuurlijk geweldig doorheen geslagen. En ik ben ook heel blij en trots dat overigens met onze ambtenaren we razendsnel weer die herbouw heeft plaatsgevonden. Want daar hebben onze ambtenaren echt op het randje van de regels gelopen. Dus dat mag ik ook wel zeggen. En het zal wel nooit genoeg zijn, maar we moeten altijd schipperen. Dit kwam net ook al aan de orde. Soms kan je het ene regel of het andere kiezen. En er zijn ook altijd veel ondernemers die klagen. Als wij te veel initiatieven toelaten, dan roepen ze, ja, maar wij hebben al een kroeg. En dan komt er iets bij en die jongeren die hoeven niet aan de eis te voldoen. Is me gisteren weer overkomen. Dus dan is er ergens een broersplek. En dan gaan de horecaondernemers zeggen, ja, maar daar hebben ze dus voldoen niet aan de eisen van de vergunningen. Dus ik blijf schipperen en ik zal mijn opvolger, waar ik overigens alle vertrouwen in heb, ook zeggen, hij is jurist, maar laat de regels soms in de kist. Ja, dat rijmt. Dat is een hele goede. Dat rijmt toevallig. We weten ook dat je het niet iedereen uit zin kunt maken. Maar juist de jongeren, daar wil ik dan ons voor breken. Nou, maar ik heb dat eerder gezegd. Mensen hier zitten, zoals Tim Laning zei toen, we komen nog 1 keer bij elkaar, anders was cultureel überhaupt niet doorgaan. Dus en waarom deed die coöperatiegroep dat? Omdat ze precies wat jij zeiden, wij willen in deze stad blijven wonen, maar dan moet er wel wat veranderen, want anders zijn we ook gedwongen om elders een baan te zoeken. Dus dat was letterlijk, maar dan ook echt heel letterlijk, wat toen de beslissende duw gaf om cultureel te worden. Dat zei jij, dat zei Sjoerd. Wij willen de stad voor de jongeren houden in plaats van dat we weg moeten. Bedankt. En dat
Fries om Utens terughalen. Ook gelukt. Sieband Buma. Ja. Heeft hij wel lang over gedaan. We gaan even naar de volgende. Marianne, waar zullen die? Ja, ik heb hier bij mij Peter en Peter. En Peter die komen iets vertellen. En je hebben wat te zeggen, Tjenne burgemeester. Je bent van Talent. En wie van je neemt het woord? Ja, is goed. Wij willen u bedanken namens Talent in dit geval om ook voor ons de culturele hoofdstad waar te maken. Ja, druk hem op. Bedankt Peter en andere Peter. Dit zijn trouwens wel de sterren uit de filmpjes van Culturele Hoofdstad van Peter en Peter. Ja. Het ging toen even publicitair niet zo lekker met Culturele Hoofdstad. En mensen zeurden veel erop. En toen maakte Peter en Peter een filmpje en toen was alles weer goed. Dus dat hebben ze toen heel goed gedaan. Met jou, Jacco. Ah, nee, top. Ja, was ook wel top. Ja, Peter, jij nog even het woord voor de burgemeester. Ja, wij als Talent, mensen met een beperking, wij doen gewoon mee in de maatschappij. En dat heeft u ook mede dankzij ook de culturele hoofdstad waargemaakt. En dat vond ik echt heel mooi. Die verbintenis tussen mensen met en zonder een beperking. Dat vind ik heel mooi. Dankjewel Peter en Peter. Dankjewel. Ja, Vet, dat is altijd een punt voor jou geweest, hè? Om juist kwetsbare groepen of groepen die normaal niet betrokken waren, toch echt te betrekken. Nou, als ik één ding heb geleerd als burgemeester, is het wel, wat wil ieder mens? Ieder mens wil iets te doen hebben, wil een beetje waardering hebben van iets of iemand anders, en wil niet te veel sores aan zijn kop hebben van grote schulden of geen huis of dakloos of wat dan ook zijn. Nou, het is in ieder geval onze taak om te zorgen dat mensen niet te veel schulden krijgen en een beetje normaal rust hebben. Maar heel veel mensen kunnen natuurlijk niet op een eentje zomaar een baan vinden en daardoor waardering krijgen en iets te doen hebben. Dus er zijn heel veel mensen, zoals juist bij Talent, maar ook in onze bijstandsgroep, zeg maar, waarvan het toch logisch is dat je een kontje geeft, even helpt. En dan zie je, die mensen van Talent hebben ontzettend veel gedaan tijdens de Culturele Hoofdstad. Die hebben ook meegenoten, maar ook zelf heel veel georganiseerd. En jullie hadden de muziekband, hè, en zo. En toen hebben we nog een collecte gehouden om nieuwe instrumenten, geloof ik, een keer te doen. Hebben we een hele groep burgemeesters hebben schilderijtjes gemaakt. Die niks waard zijn, maar voor veel geld zijn verkocht. Om voor jullie instrumenten te kopen. Mijn schilderijtje heeft toen €300 opgebracht. Nu we het toch over kunst hebben. Vet, kom even staan. Oh. Ondertussen wordt er zometeen iets uitgedeeld, een drankje. Want we gaan natuurlijk even dit feestelijk eindigen. Daar gaan we straks nog toasten. Dus drink het niet in één keer op. Want dan staat u straks als enige met een leeg glas. Maar dat wordt zo rondgedeeld, hoop ik. Marianne, kom er eens bij, want we hebben een cadeautje voor je, Vet. Vanuit Iepen Up. Kijk nu. Als misschien Wietse Sterk ook even naar voren wil komen. Dat is namelijk de kunstenaar die het heeft gemaakt. Applaus voor Wietse. Kom er even bij. Mag je dat ook maar? Je mag, ja, nee, dat is de bedoeling. Ja. Het is het weegpad. Ja, na dit verhaal had ik misschien iets met een telefoon moeten maken. Nee, want dat is niet waar. Dat is dat is gewoon... niet waar. Nee. Eens even kijken. Kijk. Nou, die neem ik mee naar huis. Hè? Dankjewel. Misschien even samen voor op de foto. Ja. Ja, de fotograaf is daar. En Gitter die komt misschien ook wel daar naartoe. Maar even, dit is... Gitter maakt alleen foto's van de fotograaf. Wietse, doet we die vregen van een portret. Ja. Maar ze natuurlijk nijtinken. Waarom heeft u deze afbeelding Kirsten? Ja, ik ga ooit een keer een portret maken voor... dat is misschien nou een beetje raar om te nemen, maar dat wie de voorkant van het boek, met wie de trainer, we hebben het net door hebben voor de wedstrijd. Maar nee, ik wil het een beetje stilistisch horen en dan omdat ik voornamelijk zeefdrukken maatje. Dit is een zeefdruk, je bent Traien van Makken, dit is Ian van Traien. De eerste krijgt meneer Vert. Mooi. En de oren twee, daar wist u vast een plakje voor. Ja, eentje gaat naar het HCL en eentje, heb ik begrepen, van een van de gemeente gaat naar het Stedhuis. Leuk, dankjewel. En blauw is de kleur van de trouw. En van jou het. Dus Oké. ik denk dat past er wel mooi bij. En die twinkeling in de eegjes, dat jij er natuurlijk bij, hè? Mooi. Applaus voor Wietse Sterk. Dat is mooi. Ja. Dat is een mooi plekje. Ja. Nou, Vet, blijf even staan, want terwijl het glas wordt uitgedeeld aan iedereen en voordat we weer naar Reina gaan luisteren,
waar iedereen dan gaat meezingen. Wat zou jij nog, dit is nu jouw kans, wat zou jij nog tegen de mensen hier in de zaal, de Leeuwarders, die mensen die kijken, willen zeggen? Het woord is aan jou. Nou ja, ik ben natuurlijk heel trots op wat er allemaal is gebeurd. En ik ben ook heel blij dat ik daar aan mee mag doen. En ik geniet ook heus wel van alle waardering die ik daarvoor heb gekregen. En soms wil ik ook heus wel toegeven dat ik een rolletje heb gespeeld. Maar wat ik steeds heb gezegd, het had niet gekund als niet sommige mensen zeiden, wij willen culturele hoofdstad, wij gaan het doen. Alleen jij moet een beetje helpen de randvoorwaarden te creëren. En dat geldt voor alles. Want die mensen voor talent hebben het ook zelf gedaan. En alleen, wat ik leuk vind, is dat als je elkaar het gunt, dan doe je het samen. En dan ben ik nog het trotse symbool van alles, want iedereen denkt natuurlijk dat ik het dan zelf heb gedaan. Maar nogmaals, als jullie daar gewoon mee doorgaan, dan gaat het met die nieuwe burgemeester, maar ook met jullie zelf allemaal ook hartstikke goed. En daarom is dat woord legacy zo belangrijk. De legacy is dat blijven doen. Legacy is niet van, ook komen er nu 10 evenementen of 20. Als je het maar samen doet en inderdaad met diezelfde brede ondersteuning, dan krijg je ook de steun van de gemeenteraad wel, denk ik. Dan blijft het continu culturele hoofdstad. En dat gun ik ons allemaal en ik blijf vaak komen. Fijn, super. Als we allemaal even gaan staan, wij krijgen ook nog ons drankje. Reina, kom vast naar voren. Zo. Dan kunnen we het glas heffen. Het is heel simpel, want we gaan gewoon even het onofficiële Lauwerter volkslied zingen. Dit ik in iedereen. Ik, de tafel niet min, die zich nou er warm van maken. Hè. We proosten op nog even tot augustus burgemeester Vert Kronen. Heer. En Reina, take it away. Proost. En luidkeels graag. Elke netje dat waard mijn messen. Heel dood gewoon net als de rest. Ze wilden graag trouwen, maar ze hadden geen woning. En daarna deed ze geweldig de pest. Maar op een dag, toen zie het maar wezen. Ze kocht een uitje, dat was wel niet groot. Maar ach, wat geeft het, ze waren gelukkig. Nou leidt die ark bij ons in de sloop. En we hebben een bootschip. En het leidt aan de Singel. En we hebben een arkje. Het is ons ideaal. En kom je nog eens bij ons aan de Singel. Kom dan in ons bootschip. Gerust allemaal. Maar op een dag zei plotseling Esje: kijk nou eens Ilke, hoe dat nou weer komt. Ik zit die verdorie met mijn voeten in het water. Want er zit een gat als mijn vuist in de wond. Het water steeg snel en de meubels die dreven. En de kaas verdrinken die was wel heel groot. Want geen van beiden konden ze zwemmen. En ze dreven de deur in op het tafelpoort. En we hebben een bootschip. En het leidt aan de Singel. En we hebben een aardje. Het is ons ideaal. En kom je nog eens bij ons aan de Singel. Kom dan in ons bootschip. Gerust allemaal. En ze trokken de schuiten vlug naar de helling. Daar stopten ze heel vakkundig het lek. En het ze ging toen de meubels weer poetsen. Want de plus van de clubjes zat blauw van de drek. Maar ze leidden niet lang bij ons aan de Singel. Toen kwam er een politie, ze neem met een pet. Hij zei, jullie moeten hier fut wezen mensen. Want jullie hebben de stad met je woonskip besmet. En we hebben een woonskip. En het leidt aan de Singel. En we hebben een aardje. Het is ons ideaal. En kom je nog eens bij ons aan de Singel. Kom dan in ons woonskip. Gerust allemaal. We hebben de schuit naar de Potmaar getrokken. We protesteerden, maar er gaf ons geen bied. Wat wees waarom? Het is Jan met de pet, maar die moeten ze hebben en de groten dus niet. En we hebben een bootschip en het leidt aan de Singel. En we hebben een
Maar dit levert 1 doelpunt op, hè? Dit levert vanzelfsprekend een doelpunt op, want ik woon in de Emmerkade. En als er dus dit lied hoor ik dus bij mij binnenkomen uit het stadion. En dan weet ik, ze hebben een doelpunt gemaakt. Nou, wie weet. Dus ik denk dat nu Henk de Jong en vooral de scheidsrechter, die maakt er nu in ieder geval al 2-1 van. Want als dit lied gezongen is er dus een doelpunt gemaakt. Het is zo. Het kan niet anders. Vert, we gaan niet missen, jong. Bedankt voor alles. Ik jullie ook allemaal. Dit weer Iepen Up. Beloof nog lekker hingen. Dit weer de laatste Iepen Up van de Simmer. Wij zijn er in augustus weer. 28 augustus beginnen we weer. We zijn nog op alle festivals te zien. Oranje Woud Festival, dat Graffiti Festival, Grijthoek Festival. We maken je productie Welcome to the Village. Dus je zullen u nog zien komen. Bedankt voor het komen. Bedankt voor het zien. Kom in augustus weer. En beloof nog even lekker hingen. Bedankt alweer, Jim. Tot een volgende keer. Hoi.